Het is weer vreemde midje, maar het weekend vader door. Bij Noorderwien beginnen, ja dan haast het varelkoor. Dus zet maar loet die radio en zet maar plat van die tv. Van 1 tot 4 Willem de Vries, je radio premier. Noorderwien live, Noorderwien live, Noorderwien live, bij Willem de Vries. En welkom bij het muzikale dwarsplein van Friesland. Leuk dat je erbij bent via radio, televisie, internet, op welke manier dan ook. En misschien Jos Snijderman wel naar de herhaling met een dikke kater in de kop. Susanna kennen in ieder geval. Komen er 3 uren gasten uit Schotland bij. Alan Frew, Dan Pimpkins zit achter de vleugel. Is een geweldige rock'n'roll spelen. Uit Spanje hebben we 2 gasten die op Eurosonic spelen. Experimentele muziek, maar vooral ook een heel soort Frieske gasten. Straks Vangrail, Adrie de Boer, Sietse Heima. En we steunen toeverlaat. Sidekick, maar de Jos nog onvolkerd. Nee, Is je koord? nee, mijn jas die luidt daar. Wat is dit dan? Dat is een vest. Oh. Ja, dat is, dat lijkt het op mijn jas. Maar ik won wel uit waar jij. Nee, Dus nee. is mijn overhemd in. Een heel mooi overhemd om. Ja, maar dat begint te griem voor de meesten die er beeld bij hakt. Oh nee, dan moet ik mijn jas maar aanhouden. Ja. Als je wat droege was, gewoon of niet? Nee, dan net. Je het rap. Nou ja, het skaaltje is al haast wel leeg, dus ik moet snijden. Ja, Dus, de lezer nog een peri maar toe aan even. ja, nee, maar dan regelen we dat even. Dat komt helemaal goed. Met een mooi mikkie aan. Ja, ik krijg even de soundcheck mooi maken en dan zitten we een bijzondere muzikant tussen. Dus voor mij wordt het weer een groot feest van de middag. Zullen we het leuks meemaken van de week? Ja, dan ben ik wel heel druk bezig om mooi naar je projectjes wat op te starten naar hier. En er ben een paar hele leuke bij. Ik kan dan niks zo steeds zeggen. Ja, zeker wel. Oh. Ja. Mooi, en dan even de mikkie. Ja, maar we daar eens even over praten. Vind ik een heel goed idee. Rock'n'roll, leidt u dat wat? Jazeker. Maar stop let. Nou, best. Ik let op. Hartstikke mooi. Studio vol met mensen trouwens. Lees je bij Jaren! Met heel soort mensen van Green en Shippen. Die gaan prachtig mooie theatervoorstellingen maken in de garage. Motorolie heet dat. En daar zullen we straks muzikale kwartier dan over van mij krijgen. Het is te vol om al je te vertellen. Wat we vanmiddag doen. Maar ik kom in ieder geval bij mijn eerste gast. Jong zal hij spelen in Amsterdam. Hij is on tour. Mr. Dan Pimpkin. Hey, hello, how you doing? Yeah, great. And how are you doing? Very well, thank you. You're touring now through Holland? Yes, I'm doing a quick solo tour of Holland. Yes. And do you always play? Are you a kind of musical gypsy? Or? I am a kind of musical gypsy, yes. I play a lot in London and the UK, but I also travel around Europe and sometimes go further afield too, so yes. Also America? America when I can, when they let me in. Yeah. Because sometimes they say no. Yes, sometimes, you have to see how it goes, but I like to go out there and visit. Where are you from? I live in London, but I actually did spend a long time in my childhood in the Netherlands, in Scheveningen. Oh, serieus? Ja, echt. Ik woonde in Scheveningen toen. Kun je een beetje Nederlands praten? Yes, toch? Yes. Klein beetje. Ja, een klein beetje. Oh, leuk man. Hey, en ja, het Fries zou ik maar niet doen dan. No, not really Fries, but I'm ready to learn. I'm very excited. Do you have Dutch parents or something like that? No. My parents are from England, but we moved there when my dad got a job over here. Let's make one deal. We're not going to talk about the B word, isn't it? No way. That's a taboo today. This is music. Let's play music. Let's play music. What's your first song you're going to do? I'm going to play a famous New Orleans song called Iko Iko. Dames en heren, Dan Pimpkin! I said my grandma and your grandma sitting by the bayou. My grandma told your grandma, gonna set your flag on fire. Mama Rain and your Maureen sitting by the bayou. Mama Rain told your Maureen said mighty cool fire. Talking about it now, I go and did. With Giacomo Fino and I did. Giacomo Fino, talking about it now, I go and did. With Giacomo Fino and I did. With Giacomo Fino, all right.
I love a boys and you would too with the Giacomo Fino. Oh, see Marie of the railroad track. I go, and gonna put it back there in the chicken shack with the Giacomo Fino. Talking about it and now. I go, and with Giacomo Fino and I did with the Giacomo Fino. Yeah, people. Talking about it now, hey now. I go, and with Giacomo Fino, and I did Giacomo Fino. Talking about it now, hey now. I go, and said you don't like what Mr. Big Chief said. I said Giacomo Fino, Giacomo Fino, Giacomo Fino, hey. Hey now! All right. Dan Pimken, een beetje Nederlandse roots. Ik ga naar daar, Regina. Dit is leuk, hè? Ja, ik heb net Swingt, hè? Ik krijg worst in de moeder. Och, heden! Nou, tot straks. Ja, dat is onze verste vlogster. En die trok daar, kijkt, de droege wast in de molen. I understand what you said. Oké, ik denk het net. Maar goed, dat hindert niks. How did it start with you? Did it start with a piano? Or? Yeah, it started with the piano. I just was given normal piano lessons when I was a kid. The classic way. Yeah, all the usual stuff. And just sometime when I was about 12, I just heard some boogie woogie and some, sort of American, rock and roll music styles. And I just went home and one summer holiday, I just tried to practice and work in that using not sheet music, but using, my ears. Yeah. And then it's just like a big, long journey from there, just adding more flavor all the time, and then playing hundreds and hundreds of gigs in everywhere from little bars to theaters to larger gigs, and just learning as I played. Nice. And you ever played in a band? Or always solo? No, no. I have my own band. We're called the Icos, named after that song. Okay. Dom Pipkin and the Icos, and we play New Orleans rhythm and blues. And I also have I have two jobs, and I have a job playing keyboards for a British band called Morcheeba, and I've played for some British artists who would sometimes be quite well known, doing what they do. So and a lot of rock and roll bands and jazz bands. So yeah, all kinds. 24/7 music. Oh yeah, you bet. Yeah, with occasional breaks for ice cream and movies, stuff like that. Hij had een beetje op klassieke manier die piano leren te bespelen. En op een gegeven moment had hij het eigenlijk wat omdraaid. Hij zei, ik speel net meer van op papier. Maar ik ging gewoon luisteren. De eerste keer zie je hem, en dat ging nij spelen. Dat had er op een gegeven moment zichzelf helemaal eigen maken. En hij komt een beetje de New Orleans-stijl. Maar hij treedt ook wel op met orenartiesten. Dus ja, dit is een man die eigenlijk op alle mogelijke manieren wel met muziek dwaard is. 24/7, dat is eigenlijk de hele week wel. En dat brengt hem onder dus hier in Nederland, in Friesland, in onze eigen studio. Dus een mooi verhaal. Een echte levensgenieter volgens mij. En what's the next song you're going to play? This is a song by a very unique New Orleans piano player called James Booker, and it's my version of his song called Pixie. Live in order.
I come to you in a couple of minutes. Dan Pimken, dames en heren, uit Engeland is on tour. Zelfs Jamie Cullum hier nog hele mooie wedden van hem hoor. Dus ja, die man achter de vleugel zitten, dan gebeurt er iets. Wat Vangrail in de zaal zit, er gebeurt er ook iets, heren. Zeker gebeurt. Nog steeds. Hoe komt er nou met deze artiest dan weer in Noorderwien? Toevallig zit, dat gaat altijd via bij mij. Er zit een meneer in het publiek die met het griezen hier, de meneer Evert. En die mailde mij. En ik ga een fantastisch artiest op tour. En dan zeg ik altijd, komt u maar. Ja, het zou echt een geweldig voorprogramma wezen voor u. Ja. Ja. Nou, waar wit, Kim een leuke deal, meid. Waar wit, ja, inderdaad. Want daar ben we hier voor natuurlijk, hè? Ja, absoluut, want zeg je het mij Noorderwind, want ik krijg dan mails van bijvoorbeeld een Evert bin. Maar dan krijg ik een mail van die bin, van Jem bin, van Vangrail bin. Hoe is het trouwens? Ja, best. Mooi. Ja, met die Nee, dan we even. Je bent lekker met je twaan, Joert. Ja. En er zit daar leuk naar zien eigenlijk. Ja, dit is top. We hebben, onze EP is nou eigenlijk klaar, we hebben alles opgenomen. En het is 23 februari, dan gaan we hem voor het eerst releasen in een Neushoorn. En 15 maart staan we in de Victoria in Alkmaar. Maar dat gaat natuurlijk nog even naar Ljouwert en Oeneus, omdat we daar staan. En we zijn op zoek naar een voorprogramma. Dus als je hem nou een leuke band kennen, of een leuke artiest, dan kun je hem even op onze Facebookpagina zien, of op onze Instagram. En dan kun je hem de leuke band of de leuke artiest er even in taggen. En dan weten wij wat het is. En dan kunnen wij ervan zorgen dat hij in uw voorprogramma speelt. Want dat zou natuurlijk fantastisch zijn, Willem. Nou, daar ben ik altijd voor, zeker vanuit het Noorderwien-idee om jong talenten te konsten. Ja, maar alles wijzen, gevestigde orde, coverbands, metalbands, misschien wat minder. Oh, ja, Maar ik? vind ik ook prima. Ja, hè? Ja. Ik weet niet of de rest dat ook leuk vindt, maar ja, ik vind het best. Leuke band die bij Vangrail post, kies zich dus op, ja. Ja, eigenlijk iedereen wel. Ja. Goed, het voorprogramma van 23 februari. Ja. Doe praat even de snel hoe heen, hè. Ja. Met naar je EP, bleek je de studio in West. Ja, dat is echt bijzonder, want we hebben natuurlijk altijd hebben wij met gevestigde orde hebben wij platen opgenomen. Ja. Hebben we het 2 albums opgenomen. En we hebben nu zijn van we willen het nou eens een keer doen, echt alleen nog maar zelf produceren. Dus we zitten bij Sander in de studio, die hebben we alles opgenomen, we hebben alles zelfs kunnen. We hebben geen concessies die we hebben met blazers hebben we opgenomen, met percussie hebben we opgenomen. Dus we staan 23 februari dus ik met Sierman op het podium. Wauw. Dus dat is ik net niks. Dus dat is een hele orde vangrail, maar wel echt helemaal te gek en echt precies zoals wij het willen. Dus en ik zie het lezing met Sander in de auto en die zei van ja, ik hoop wel dat iedereen onze muziek die we nou maken, dat iedereen het mooi vindt. Ik zei ja, dat kan wel waar zijn, maar ik zei wij vinden het in eerste instantie geweldig om dit te doen. En wij genieten er heel erg van. En dat is denk ik in eerste instantie het belangrijkste. En wat elke er dan van vindt, ja, we hopen natuurlijk dat iedereen het mooi vindt, maar wij genieten er heel erg van. En ik denk dat dat de basis wezen moet. Ik draai het even om. En ik bedoel het net verkeerd, maar hij misschien in het verleden wel eens te vaak op ziek was naar een hit en te volle kreun om het te liken. Geen idee. Het gaat soms in het systeem zitten. Hè? We willen wat. Nou, je hebt natuurlijk automatisch wel dat je iets wil maken wat eventueel voor de radio geschikt is of zo. Maar ja, hier ben ik gewend om van breed publiek op te treden. Ja, precies. Je moet eigenlijk iets maken wat iedereen wel leuk vindt, zeg maar. Maar we hebben nu gewoon, dat alsnog wel gedaan, maar gewoon vooral wat we zelf heel leuk vinden gewoon. Nou, lekker eigenwijs. Ja. Een beetje asociaal. Zie je dat in de topspot is en in de muziek eigenlijk. Van gewoon lekker die muziek maakt je er zelf Het wordt. is wel een beetje wat zo zeist. Want we hebben wel eens dat we maar radiostations die dan zeggen ja. Een beetje dit, beetje dat en dit is de tijd van dit. En ach jongens. En dat willen we nog niet meer. Lekker. Nee, heerlijk. I like it. Ik ben wel een beetje kleurmeisje. Nee, maar ik kan het heel goed voorstellen. Want je bent een band, je zit er heel landelijk. Ja. En dan wordt ze nou eens een leuke hit scoren. Want dan komt hij in de picture. Dan hoe je het er net voor de scam in. Maar het kan ik in die tanking zitten gaan. Ja, zeker. Ik denk dat we binnen al 15 jaar onderwijs. En dan je wordt ik wel een beetje leeft. En ik denk dat terug wat er al je om je heen gebeurt, dat je daar een beetje terug vormt wordt. En het is ook wel eens fijn om weer eens helemaal van scratch zo te beginnen. En dat je dan zegt, nou, dit is wat we dwangen en we doen geen concessies meer. Ga je hem in dat opzicht je hem zelf weer een beetje opnieuw uitvoeren? Oren manier van werken, studio in, Ja, dorpslot. nou, dat je gewoon alles zelf kan doen. Dat is wel gewoon heel fijn. Dat je gewoon heen kan gaan en weg kan gaan wanneer je maar wil, zeg maar. En je kan gewoon echt de tijd nemen voor alles. In principe, als je nog een idee hebt, ga je gewoon proberen. En als het niks is, dan is het niks. En als het wel iets is, dan is het te gek. Ja, Dus creatief, alle dwaren niepen. ja precies. Ja, precies dat. Ja. Maar het is net zo dat we nou in één keer een hele oren vangen binnen een hele oren stijl hebben. Maar we hebben wel echt, kijk wat ik zeg, geen concessies meer. Dit is wat het is en het is echt super vet. Dat is het. Ik hoor altijd van Horing, lekker daar eigen ding doen en dan show je wel. Want het gaat na 15 jaar nog steeds fantastisch met hem. Ik bedoel, je had smoor er ook nog steeds. Hè? Ja, zeker. Verbaast je hem dat wel eens? Ja, het is wel bijzonder dat het zo lang goed gaat, zeg maar. En ook als groep. We zijn nog steeds een hele hechte groep. Dus ja.
werken altijd goed samen. Nou, ik vind het een heel bijzonder verhaal. Nou, vind ik. Ik bedoel, we gaan nog straks richting de 20 hier. En dat je joggen, we zijn in de auto van nou, hoeveel optredens doen we het wannen. Nou, Sander is de drummer. Ik heb er sowieso 1000 met vangrail gespeeld. Nou ja, dat is, en ja, misschien nog wel meer. Dus mag Nike in hoeveel shows ik dan spelen ha. En overal. En we gaan straks weer naar Frankrijk en we weer overal vervregen. Maar ik heb het idee dat er ook nog geen sleet op zit. In die zin, ik zie wel eens filmpjes van hem. Ik ga hem ook nog wel eens even live zien. Ja. Ik denk, net, dit is een band die, we kan je zin in, hoe let maar we voort. Nee, dat helemaal niet. Ik bedoel, wist je mooi in Champino? Waar wil dat nog net? Ja, ik bedoel, is toch fantastisch? Ze waren even niet lezen wat. Is toch... De bijnamen van die, nou ja, ik ben mag niet. Nee, maar zelfs... Ja, maar dat vind ik leuk. Wij vinden dat te gek. Of En moet je hier daar te goed voor vielen, dan is het echt net goed. Bedoel, nou ja, daar vielen we zo'n mannen te goed voor. We vinden het fantastisch dat we daar spelen kennen. Maar wij vinden het ik helemaal te gek als we bijvoorbeeld de Vierdaagse steen in Nijmegen. En we hopen dat we weer naar Oerol kennen. En dat we staan straks op het Bergenpop Festival. Dat is een fantastisch festival. Een jong festival. Staan we dan straks van het 4e of van het 5e jaar. Nou, en dat is mega vet als der opkomst. Maar het zei ik iets dat zo'n organisatie, want die gaat op een gegeven moment in december zitten vergadering, waar willen we ha? Ja. En als het erom vregen wist, een mooi compliment kist eigenlijk dus net krijgen, toch? Nee, dat is absoluut wie. En ik bedoel, we binnen ooit begonnen op het Flyalfeest. En dat wie onze eerste grote shows die we die en dan zien we van het zien toen ze man haast. Nou, en dat spelen wij nog steeds. He, dus dat is toch prachtig? Ja, nee, diepe buiging, jongens. Absoluut respect voor. En dan naar je plaat. 23 februari in de Neushoorn. Dames en heren, voorprogramma's zocht. Bands melden zich. Kim alleen bij Noorderwien. Mij alleen via de Facebook of Willem apenstaartje omroepfriesland.nl of even via de Facebook van Vangrail. Lijkt wel direct. En iedereen maar vanzelfs komen, want de voorverkoop is gestart. Het is de binnenkaarten. En de voorverkoop is de kaart met een krek wat goed keerpen, dus ik zal erbij wezen. Hey Peetje, had hij een titel? Nog net. Oh, Dus dat is allemaal nog heel erg. We zijn echt nog, we zitten nog in de mixfase. echt nog? Ja, dus we hebben alles opname, we zitten in de mixfase. Sommige noemers hadden het eerst echt of we hadden een titel die heet Douwen, maar dat veske dat ken niemand in Douwen. Dat is een werktitel, dus zo ziet het ook nog steeds. Dus dat maakt nog dat krijgt nog een orenam. Dus zo zitten we er nog steeds in. Dus maar het is machtig. Dus Willem, oude reus. Kom je gauw down, maar naar EP hier in de Noorderwien studio. Nogmaals, zij zie ik een vakprogramma van 23 februari in Neushoorn. De presentatie van de EP die nog geen titel had. Die nog opmixed worden, maar het vind ik geweldig, jongens. Ja. Succes. Dankjewel. Ik ga ook heel snel weer naar Regina, want die komt uit Drachten. Regina, lees doe eens. Nee, maar lees doe even voor de leken nu. Champino. Champino, die is er al jaren en Champino had de bijnaam Bar de Laatste Hoop. Dus, nou, ja, als je geen leefde vinden kunnen, dan kun je altijd naar Champino. Er zit een dansvloer vol. Wat zei? Muzikaal is het net te laat. Hey, een nieuwe start is dat. Ja, dat kun je. Hé, maar Reinoud, ik weet nog wel een leuke band. ja? Ik weet nog wel een leuke band. Nayeli. Ja, jullie. Ah, die gaan mailen. Nee, die mailen maar. Nou, mooi. Ja, ik moest het even niet lezen, jongens. Nee, mooi dan. Dank u wel. We treffen elkaar in de studio. Ik zal naar Dan Pimpken. Never go to... Ja, you can go to Champino. But are you married? I am, yes. Oh, no, don't go to Champino. I won't go to Champino. Do you have another song for us? I do, yes. Yeah, what's the title? This is a song that I wrote, and it's called Heading South. Okay. Yeah? And what's the story? The story is that with my band, we had a gig in the south of London, the place in Brixton in the south of London, and they were going to put us on regularly. And I was excited that we had this gig, so I just wrote a song called Heading South, which is the south part of London. But You were drunk. yeah, but the deeper meaning is getting away from that place that is no good for you anymore. And in my case, the big city of London, we want to get out of. It's too much. It's go away to somewhere good for you, somewhere that makes you free. So heading south, getting on the road and driving. That's a good spirit. Right. Dan Pipken, dames en heren, live in Noorderwien. Okay. Well, I'm heading south, child. Yeah, I'm going back home. You can light your lantern, 'cause that's where I'm going. Where your conquering army left no trace around. Now there's nothing left here in this mean old town. Well, you've been on my mind, girl. Yeah, every day.
It's been so much better since you've been mine. Well, you can call me lucky, but you can shut your mouth. 'Cause I make my own luck, and I'm heading south. Said Tina, na, na. Tina, hey. Oh yeah. Tina, na, na. Tina, hey. Oh, Jackie and Mola. Tina, now. Oh yeah. We're gonna go the same way. Heading south. Said Tina, na. All right. Straks meer Noorderwind, maar nu eerst het Nijs. Met Even Weg naar de mooiste bestemmingen in Europa. Super voordelige busreizen. Kijk voor al onze bus-, vlieg-, fiets- en singlereizen op effenweg.nl. Wij zijn even weg! Met Renault wordt deze winter een magisch avontuur. Want als je nu de wintercheck doet, krijg je tot wel 70% korting op meer dan 100 winterse uitjes. Zo vaak als je wilt. En je maakt kans op een compleet verzorgd verblijf in Village Natuur Paris bij Disneyland Parijs. Klaar voor een beetje magie? Maak dan nu een afspraak voor de wintercheck. Bekijk de voorwaarden op Renault.nl. Even weg naar Duitsland of Kroatië? Effenweg.nl. Wij zijn even weg! Big Sale bij Big Bazaar. Met bizarre kortingen tot wel 50%. Mis het niet en ga snel naar jouw dichtstbijzijnde winkel. Big Bazaar. Bijzonder veel, bizar goedkoop. Heeft u vragen over uw eigen risico? Beter Horen denkt graag met u mee. En omdat Beter Horen met alle verzekeraars samenwerkt, kan uw vergoeding oplopen tot 100%. Meer weten? Kijk op beterhoren.nl/vragen. Ook tijdens de Big Sale kun je bij Big Bazaar je freebies van BP inwisselen. Hey, zet hem op hè. Vandaag en morgen, overmorgen, volgende week. Ach, zet hem altijd op hè. Die multivocale bril van iLove voor een vaste lage prijs van €99. Inclusief glazen en oogmeting. iLove met 165 verkooppunten dichter in de buurt dan u denkt. Zet hem op hè. Ga naar Trekpleister voor natuurlijke ondersteuning tijdens de wintermaanden. VSM geeft je kracht uit de natuur. Nu 15% korting op alles van VSM. Trekpleister. Altijd meer drogist voor jou, ook online. Met uitzondering van geneesmiddelen. Multivocale bril, €99. Inclusief glazen en oogmeting. iLove, zet hem op hè. Met Nissan All Inclusive rij je een Nissan Qashqai en Connecta uit voorraad al voor €309 per maand. Inclusief 4 jaar garantie, onderhoud, pechhulp en de nieuwste technologieën. Zoals Nissan Connect Navigatie en Around View Monitor. Bekijk de voorwaarden op nissan.nl. Nissan, innovation that excites. Let op. Geld lenen kost geld. Kom nu langs. Welkom bij ABD. Omroep Friesland. Oorstemt op Dij. Aas is terug bij Noorderwind Live. Maar eerst het Nijs uit de provincie bij Tieten Science. Rijkswaterstaat begint het met het bergjen van de containers. Dit begint dit hier van de MSC Zoe in de Waadzee-Voerlen. De berging gebeurt op een Skielge en in de Eemsgeul bij Greenslaan. De matten mooien naar 271 containers lezen. De bergingsoperatie door het alle gedachten wel man. Edwin de Feiter van de Rijkswaterstaat is blij dat ze nou beginnen kunnen.
We gaan er voorlopig even vanuit dat we eindelijk een paar slagen kunnen maken. En iedereen is er ook heel blij mee. Dus ook alle surveyschepen, alle onderzoeksschepen om de bodem in elkaar te brengen zijn weer uitgerukt. Er zijn schepen aanwezig om, als het bij de berging zo mocht zijn, dat er spullen in het water komen, dat die meteen kunnen worden opgeveegd. Dus ja, alles staat paraat. De sluiting van een Philips-fabriek in Engeland zou een boost voor de werkgelegenheid in Drachten beschutten kunnen, want Philips wil de productie van dat fabriek oerbrengen naar de vestiging in Drachten. In Engeland werk je meer dan 400 mensen in het fabriek, maar het is net zo dat er ook in Drachten zoveel banen bij komen. Vanwege de brexit lijkt de verhuizing gevoelig. Ze ben in Drachten dan ook weeromhoudend in haar reactie, maar toch is Jan Kampverbeek van het vakboek CNV wel blij met het vertrouwen dat Philips in de vestiging in Drachten had. Dat is de mensen, denk ik, het blieft mooi binnen. Van de mensen die er nou ook werken. Die zeggen van het is voor u wel wat voor Philips mooi drachten. Op het moment dat hier geïnvesteerd wordt in andere producten hier in Drachten in plak. Dat jouwt ik wel wat zekerheid voor de toekomst. Het lijkt een van de grootste milieuproblemen van uw tijd. Hoe gaan we om met plastic? Op het Jereveen komt het Nationale Testcentrum Circulaire Plastics. En deputaire Sander de Rauwe luidt uit wat daar correct gebeuren zal. Nou, wie het samen met plastic en verpakkings, dat wie altijd voor de leegste prijs. Want dat gaat net om het product zelf, dus net volle aandacht om het steedje. Maar we zorgen gewoon dat die verpakkings komen altijd weer waarom. In de natuur, in de afvalverbranding, in de prullenbakken. Van denk onder het begin naar van hoe kiest dat afval eruit helje en kiest op een nijbroeken. En daar gaat dit testcentrum werk verdwaan. Jochen Frieske festivals die krijgen subsidie voor dit jaar en takomie van de provincie en de gemeente Ljouwert. Welcome to the Village, Explore the North, het Friesk Street Festival en City Proms die krijgen elk 2 ton voor de komende 2 jaar. Into the Great Wide Open, het Oranje Woud Festival en Simmerdijs krijgen elk 1 ton voor 2 jaar. Het Fruitfestival in Snit krijgt €50.000 en het Media Art Festival Luna Ek. Provincie en gemeente kregen 15 aanvragen binnen, die het door een onafhankelijke commissie beoordeeld binnen. 6 aanvragen binnen dus afvallen. Dan het waar. Vanmiddag is het meest droog, maar geregeld zin. Het is 4 of 5 graden. Vannacht dan vriest het tussen de 1 en de 4 graden. In het weekend hebben we ook een soort zinnen en nachts matige lichte frost. Kijk, met Bolderman. 5 of 8 dagen geheel verzorgd naar het Zwarte Woud en Beieren vanaf €199. Bolderman, voor excursiereizen en alle andere fantastische reizen. Aanbetaling niet verplicht. Kijk op bolderman.nl. Snijn in Bureau de Vries. Wij staan wij sjuggen in de richting hoe Ilse fietste. Fleur van der Bij, gie op ziek naar de man die het haar zuske deeriet. Die ene gebeurtenis. Wat had dat nou voor impact gewoon op mijn leven? Maar hoe is het nou voor hem best? En schreeuwde er een boek hoor. Volgens mij binnen wij beiden op een zeker moment in ons leven op de vluchtslijn. Snijn al voeren in Bureau de Vries. Verdubbel je voordeel bij Hyundai. Start het jaar goed met extra veel korting. En extra veel inruilwaarde. Zo krijg je op de Hyundai Kona nu €1000 korting. En €1000 extra inruilwaarde. Dat is €2000 voordeel. Als dat niet onweerstaanbaar is, kijk op Hyundai.nl. Trekpleister heeft altijd meer voordeel voor jou. Voor verzorging van top tot teen, nu op alle Andrelon haarverzorging, styling en bad en douche, 2 + 2 gratis. Trekpleister, altijd meer drogist voor jou, ook op trekpleister.nl. Omroep Friesland. En we gaan lekker terug met Noorderwind Live, het muzikale dwarsplein van Friesland. Straks ik nog met Bruno Rummeler, de troubadour, de singer-songwriter, zal op roodreis. 5 maanden zal er op een paard. Dus ik ben benieuwd naar dat verhaal in ieder geval. Adrie de Boer, die maat, Volker, die komt ook nog even wel. Nou, dat is ik wel weer gezellig. Hij gaat een beetje vreemd in door orkest. Oh, dat vind ik net zo mooi. Nee, maar we even nog praten. Ja, nou, dat maar er eens even uitjaren, die man. Ja. Nee, dat is natuurlijk helemaal prima. Adrie en ik, wij werken in een soort theater. En als je iedereen heeft natuurlijk ook zijn eigen ding. Dus het is hartstikke leuk. Dat ben een leuke ding. Ik voor Adrie. Ben best mee bezig? Ben al rond een week heel druk bezig geweest om even een nieuw arrangement van de groen te krijgen. En dat doen we in Geerwerking met het Busmuseum in Oosterhouden. Ja. En wij hebben zoals heel lang elk seizoen een voorstelling in de bus maken. Nou ja, maar toen kreeg ik het wat drukker bij Herman. Dus daar hiek ik daar eigenlijk net met tijd voor. Herman van Veen? Ja, zeker. En dus toen dacht ik van, had ik een keer de kans krijg om die 2 dingen te combineren.
En die krijg ik. Ik vanuit het bedrijf van Herman Waai. Maar gewoon zelf dingen bedenken. En wij hebben al een heel leuk arrangement. Mensen die kennen groepen, familieuitjes, personeelsuitjes, gewoon groepen uit Friesland. Die kennen een hele dag op zijn landgoed, de Palts, op het Herman van Veen Art Center te Ruchten. Ze kennen de bus vanuit het museum kiezen erheen. En dan krijgen ze daar een lunch, een bakje koffie, thee, op zijn Friesk, suikerballen. Suikerballen. Dat is dan via de Fries, zeg ik een beetje thuis daar in het midden van het land. En dan krijgen ze een hele rondleiding. Wij zijn ook druk bezig, maar een hele nieuwe rondleiding daar op dat landgoed van Herman. En dat wordt heel interessant. En daarna kunnen groepen een voorstelling naar een keuze uitzieken. Dus het kan hoe Alfred Dokes Kwak in, het kan een concert wezen, het kan een voorstelling hoe Mata Hari wezen, neem het maar op. En dat staat nog gewoon online op mijn website en bij het museum. Nou ja, en dan hopen dat we daar heel wat Friesen in Soest verwelkomen maaien. Mooi man, volkerwesseling.nl. Nou, dat dacht ik. Zullen we nog in Don Pipkin? Ja, zit hij er al? Ja, hij zit er, ja. Hij weer een patient. Het maakt op zijn tijd gebeuren. Ready for the last song? Yes. And after that, you have to go to Amsterdam? Amsterdam to the Pianola Museum. Yeah. At the museum? Yes. Nice. You know what a pianola is, right? It's piano with that plays itself. Automatic? Yeah, automatic. What are you doing then? Drinking whiskey or something like that? Yeah, I'm just going to pretend. I'm going to put this... Read a newspaper? Yeah, exactly, man. Just, work the pedals. But you can play on it. It's... Yeah, I think they have one without it. But you can also play along with it as well, And in the old days, I think you could play on them and it would record it, into little dots. I think so, yeah. I never tried one. And after that, you stay in Holland, or? Yeah, staying in Holland. I'm traveling around. I'm playing a house concert, then I'm playing in Emmen, Rue de la Gare. I'm playing... Vlieland? Vlieland. I'm really looking forward to that. It's going to be like out there, cold January on the island, Loodscafé, dames en heren. Vlieland. Dam Pimkin krijgt fantastisch optreden. One song to go. What's the title of this one? This is another song that I wrote. This is called Love Affair with New Orleans. What's the story? The story of this one is that I love that city and I visit New Orleans many times. So it's my own version of visiting the city, and also a little bit about how even good and happy love affair things can get a little damaged. And New Orleans got damaged by a big flood in 2005. So it talks about that as well. Live in Orleans. Love Affair with New Orleans. Love affair with New Orleans. Fill my cup, lay me down with you. See my friends at the Little Gem Saloon. Spirits scorched by the sun and condensed by the moon. Point your cab, point in my direction. Cruise control down Claiborne Avenue. You got me from the first, but I could break it. Could fly back to LA, but then I'm faking. So drifting. I'm only drifting, so fraudulent. Worry. Why would I worry when you know really everything is broken. You're so very, very hard to please.
So take me back to the beginning. But leave a little something for my dreams. 'Cause you've got me on the ropes again. Yeah, you'll find me there, and I won't regret my love affair with New Orleans. Again, yeah, you'll find me there in the evening air with my love affair with New Orleans. Thank you, thank you, thank you. See you next time. Dom Pimpkin, sjog even in de agenda. We gaan hier naar Vlieland op de boot. En dan zullen daar spelen jong in Amsterdam. Dus de komende dagen ook op Vlieland nog in Friesland te vinden. Thank you very much. Ik ga naar een Spaans duo. Ze hebben Eurosonic spelen. Grains die er helemaal op een hasses al een paar dagen. En dat zult dit weekend ook nog wijzen onder oren met Noorderslag. En een van de acts die daar spelen, ze komen uit Catalonië. Ze zijn op Mallorca. Maar ze doen in Nederland een gelukkige uw studio. Ik is het duo Jansky. Welcome to the show. Hoi. Hoi. Sorry, my Spanish is not really... Well, our Friesland is not that good either. Let's talk about English. Raume? Yeah. Is that a good pronunciation? Yeah, well, Jaume. Jaume. Oh, sorry. And Malo? Malo. Okay. How long do you play music with each other? Since 2013, so a bit more than 5 years already. And you play in a lot of countries, from Korea to England, now in Holland. Holland first time, isn't it? Yeah, it's our first time in Holland, and we are very happy. How was the show on Eurosonic? Amazing. It's a huge festival, charming people, and a very well-built festival for the new artists like us, I suppose. How would you describe your own music? Because it's a mix, isn't it? Yes, that's why we call it Electroverse, okay? Because we have all these electronic machines which are organic, but they have also their own sort of spirit or soul, so they work a little bit on their own. Then we have the flute, and then we have the verse, because the lyrics in our songs, they are my own poems. Okay. You start with 2 songs in the Catalonian language, isn't it? Yes. Okay. What's the title? Zeus, the god, okay, and Palpentas. The studio is yours. Jansky, live in Noorderwind. Dank u wel.
Azes, dus nog een nummer, Janski. Maar dat doen we na het Nijs. Affectionate place. Wijstra op wij. Binnenkort komt uw lijfrente vrij. Weet u al wat u met uw geld gaat doen? Kiest u voor uitkeren of doorgroeien, sparen of beleggen? Welke kant u ook opgaat, uw vrijkomende lijfrente biedt mogelijkheden. Ga naar zinvest.nl en maak de berekening. Het vermogen om je vrij te voelen. Zinvest. Loop geen onnodig risico. Lees het essentiële informatiedocument. Hierin staat dat het risico van dit product varieert en afhangt van de onderliggende beleggingen. Sokkenbalje, het nieuwe bannenprogramma van Omroep Friesland met zelfs vanuit de Kamer vragen hoe steld worden. Zeg, hoe laat begint die poppenkast voor jou eigenlijk? Nee, het is geen poppenkast. Het is van alles wat. Hartstikke leuk. Van de band. En het wordt het haast noeren. Toch niet in het Fries, hè? Ja, vanzelfs. Dus, alle dagen tussen 6 en 9 uur maas op uw Frieske televisie. Sokkenbalje. Met Renault wordt deze winter een magisch avontuur. Want als je nu de wintercheck doet, krijg je tot wel 70% korting op meer dan 100 winterse uitjes. Zo vaak als je wilt. En je maakt kans op een compleet verzorgd verblijf in Village Nature Paris bij Disneyland Parijs. Klaar voor een beetje magie? Maak dan nu een afspraak voor de wintercheck. Bekijk de voorwaarden op Renault.nl.
Op zoek naar een heerlijke geur? Nu bij Easy Paris Excel 25% korting op bijna alle geuren. In de winkel of op easyparisexcel.nl. De beste parfumerie van Nederland. 24 uur dijs op omroepfriesland.nl, de Omroep-app en 92.2 FM. Omroep Friesland. Oostemt op dij. Jan van der Putten met het NOS-journaal. De burgemeester van Nunspeet wil met de fietsenbranche om de tafel nadat er opnieuw een brand in een fietsenfabriek was. Afgelopen nacht vatten voor de tweede keer in een half jaar tijd opgeslagen accu's van e-bikes vlam bij de fabriek van Stella. In de buurt van Nunspeet liggen 3 fietsenfabrieken, verhuurbedrijven en fietsenwinkels. De burgemeester wil in gesprek met al die partijen, omdat op al die plekken batterijen op voorraad liggen die in brand kunnen vliegen. De veiligheid voor de burger moet worden vergroot, vindt de burgemeester. Vooral de richtlijnen rond de opslag van accu's moeten strenger, omdat die regels nu vanuit Den Haag ontbreken, aldus de burgemeester van Nunspeet. Justitie eist 60 uur voorwaardelijke taakstraf tegen een lid van de mobiele eenheid. Die reed 2 jaar geleden tijdens voetbalrellen op de Koolsingel in Rotterdam een Feyenoord-supporter aan. Dat was na de nederlaag van Feyenoord tegen stadgenoot Excelsior. De supporter liep een dubbele beenbreuk op. Volgens de officier van justitie deed de ME'er het met opzet. De ME'er spreekt dat tegen. Volgens een advocaat maakte hij een inschattingsfout in het verkeer en is dat niet strafbaar. Steeds meer treinreizigers zijn tevreden over de NS, blijkt uit eigen onderzoek van de vervoerder. Vorig jaar gaf 86% van de treinreizigers de NS een 7 of hoger. Dat was 10 jaar geleden 76%. Treinreizigers zijn vooral tevreden over de vriendelijkheid van het treinpersoneel. Het cijfer van reizigers is het laagst op de onderdelen afhandeling klacht of restitutie en over hoe schoon de trein is. Reizigersvereniging Rover bevestigt dat het beter gaat met de trein. Ze rijden meestal op tijd en ook zijn er minder meldingen over volle treinen, zegt Rover. Het weer, zon en wolkenvelden wisselen elkaar af. Het blijft op de meeste plaatsen droog en het is 4 tot 6 graden. Vanavond koelt het snel af. Vannacht kan het -3 worden. Morgen vrijwel droog en 2 tot 3 graden. Dit was het NOS Journaal. Asus, het 2 uur van Noordenwind Live. Onder oren met nog een nummer van Janski, de gasten hier uit Spanje bij. Maar ik zit ze high mij, zo vast een vatbroekje aan voor zijn nieuwe album. Dit alles en nog veel meer. Graag en dadelijks. Toyota is verhuizen naar een nieuw plak in Ljout. Autobedrijf Strikwerda zit behalve op het Jarreveen en in Dronriep, nou ook in Ljout. En dat is geen toeval. Al meer dan een hele eeuw leefde van Toyota. Autobedrijf Strikwerda, nou ook in Ljout. Welkom. Ja, en toen fietsten we achter de gids van Kras de Hoek op. Wat je dan ziet, echt, alsof de tijd daar stilgestaan heeft. Ah, er valt nog zoveel te ontdekken. Kijk voor jouw volgende reis op kras.nl. Ontdek Budapest met nu tot €50 voordeel. Bekijk ons aanbod op kras.nl. Zo, dat is leuk van Social Deal. Ik kan dit jaar dus vaker gaan genieten en ik hou nog geld over ook. Kom maar op met die etentjes, attractieparken, overnachtingen en... Schat, je weet toch, de beste deals vind je altijd op socialdeal.nl. Het voordeel van Peugeot Private Lease is dat u de auto helemaal zelf kunt samenstellen. Het voordeel van Peugeot Winterdrive is dat u profiteert van extra scherpe private lease deals. Combineer die twee en u rijdt deze winter nog in uw eigen Peugeot 2008 SUV. Bijvoorbeeld met Grip Control. Wel zo handig bij vorst. U rijdt de 2008 SUV nu al vanaf €339 per maand. Dus kijk op Peugeot.nl voor de Peugeot Winterdrive. Wil jij dit jaar ook iedere dag genieten? Ga dan nu naar socialdeal.nl. Hey, zet hem op, hè. Vandaag en morgen, overmorgen, volgende week. Ach, zet hem altijd op, hè. Die multivocale bril van iLove voor een vaste lage prijs van €99. Inclusief glazen en oogmeting. iLove met 165 verkooppunten dichter in de buurt dan u denkt. Zet hem op, hè. Miva gelooft in de eigen kracht van mensen in ontwikkelingslanden. Dus helpen wij niet, maar ondersteunen. Bijvoorbeeld in het binnenland van Congo met een levensreddende motorambulance voor dokter Christian. Gelooft u ook in onze aanpak? Kijk dan eens op miva.nl en doneer. Miva. Ondersteunt met vervoer en communicatie. Multivocale bril, €99. Inclusief glazen en oogmeting. iLove. Zet hem op, hè.
Met Nissan All Inclusive rij je een Nissan Micra en Connecta al voor €209 per maand. Inclusief 4 jaar garantie, onderhoud, pechhulp en de nieuwste technologieën. Zoals Nissan Connect navigatie met Apple CarPlay en achteruitrijcamera. Bekijk de voorwaarden op nissan.nl. Nissan. Innovation that excites. Let op. Geld lenen kost geld. Kom nu langs. Welkom bij ABD. Het is weer vreemde maar het weekend vader door. Bij Noorderwien beginnen, ja dan hast het varelkoor. Dus zet maar loet die radio en zet maar plat van die tv. Van 1 tot 4 Willem de Vries, je radio premier. Noorderwien live, Noorderwien live, Noorderwien live, bij Willem de Vries. En welkom bij het tweede deel van het muzikale dwarsplein van Friesland. Daar komt Elsen hier langs, Spanjaarden, Scotten, Engelsen, Friezen vooral ook. En Volkert Westelingse nou en dan. Ja, ik uit het vieren de teken wel. Ik ben een beetje schokt. Schokt? Du vertelt me correct tussen neus en lip, maar dat je ooit balletdans gewoon hast, les? Ja, ik ken hier wat leeuwen, maar pirouetjes. Ik heb foto's. Pardon, pirouetjes? Ja, pirouetjes, passés. Wat voor klompen hier is erbij, hoor? De hele speciale, van die balletklompen. Ja, hè? Ja, hoe nemen ze dat ik alweer? Daar krijg je hele zere fotten van. Ja, mijn Jen die doet er nog zeer van. Ja, maar dat wie echt... En waarom vond je het nederig om mij dat te vertellen? Nou, ik kwam een choreograaf het zien. Ja. Die is krijgen achter de schermen, backstage. Ja. Mechtelt van der Loo. Ja. En die had toen de choreografie die want het ging over Billy Elliot. Ah, mooie film. Te gekke film. En dat wie een Ierpelhoofdspel van Ierpelhoofd Opstelaan. En ik mocht Billy Elliot spelen. Ja. En nou ja, dat weer wel leuk, maar de doens, hè. Dus ik kan zeggen dat ik ooit een keer balletdoenser geweest ben. Ja. Nou, ik het spelen, dus ik die krekkels af. Dus dat weer heel verrassend dat dat Mechtelt, die kwam mooi Adrie binnen. Okay. Dus misschien doen ze het Adrie ook wel ballet. Dat zullen maar nu dat daar. zal het wijzen. Ja. Klasje verder, dus is hier aan de andere kant van de bar. Ooit begonnen met balletdansen of net? Nee, Leo, dat wie net van mij waren. Voetballen. Ja? Ja, ik wist hoe ik als jong famke voor de stoer. En, ik heb het Fries elftal zetten. Serieus? Ja, serieus. Hey, welke positie? Ja, Rioksback. Rioksback? Ja, Rioksback. Wow. Ja, heerlijk. Maar ja, dan had ze met de knippelstekkenskop. Ah, nee. Gebeurd, ja joh. Goh. Maar goed. En Willem Doda? Hou maar op. Ik hoor die om te voetballen in Noordburgum. Nou ja, nee, dat ging best. Goed, ik ben weer bij Jansky. The name, Jansky. Where is it from? The name is very interesting. It's the surname of the astrophysician who discovered that planets and stars produce a wave of sound that can be heard from the Earth. Okay. Radio astronomy. Nice story. What are mostly the places you play? You did now a festival, Eurosonic, but what do you more? Well, we play in kind of different festivals. We used to play in music festivals and more of the most of it then electronic. But we used to play too in a jazz festival, for example, because we do some of experimental jazz, and some of them invite us, or maybe multidisciplinary festivals in some museums. Sometimes in France we just in museums. Yeah, in art museums, art galleries, and freaky places. But I like that. Yeah, we too. We are not straight narrow for just one style of venue, and we are very happy with this because we can to experiment with our own project, and it depends the place. For example, a TV studio. It's an interesting place to play. Is that the spirit, the idea what you create music with open mind and all doors open? Yes, it's very about interaction, right? About interacting in different arts, etc. And also a bit like in jazz, about improvisation and jamming and having fun and playing like kids. Do you improvise a lot during a gig? A little. Because you made an album, it's out for a couple of months now, I believe. Yes, it's a new album it's our third, called This Is Electroverse, and it's actually been mastered by a Dutch engineer. Okay. Who's the guy?
Hai Zilin. Hai Zilin. Yes. He actually did the mastering for The Prodigy and Tears for Fears, and I mean he's a veteran, so 10 points for him. But how do you create an album like that? Are the songs written like in rock music or in singer-songwriter duos, or are you experimenting in the studio? We haven't just one way, but usually we used to, well, look, here we have like a classic band, but made by instruments. I mean, this is our drummer. This is our bassist. This is the birds who record. And we start with a very basic beat with the drum machine, and then we put the bass line. But then, well, we have closed songs. I mean, there are songs, they have a clue, they have a harmony, but then the verse and the flute can modify, then can vary, and then record loops on fly. I mean, when we are all stepping, we can adjust or maybe put something, take out something, and it depends how the crew are, how is the feedback or how we feel. Maybe sometimes we have a dance day. Dance crowd. Dance crowds and well, dance a little bit more and grow up, build up more tracks, and well, it's a different way, but sounds good. I like it, man. I like it. What's the song you're going to play now? It's called Comedia. The first two were in Catalonian language, and now this is in... This is in English. This is a translation of my own poem in Catalan, and it's a poem that starts with a line from the Divine Comedy, from Dante. Yeah. And because the comedy was actually titled Commedia, and, you know, the religious guys, they said it should rather be called the Divine Comedy, so we wanted to, you know, bring back the true title. That Dante. Back to the original. Yes. With modern music. Good to have you on the show. Jansky, live in Noordewijn. Dank u. You make me remember the sound above paradise. You make me remember the sound above paradise. Chest to the truth that's coming. Hand out your hands, leave your heart wide open. Expand your brain, crack up your head. Sharpen your mouth and ears and nostrils. Tear down your eyelids and show me your eyes. Rip off your soul, make it large. You make me remember the sound above paradise. You make me remember the sound above paradise. Open your chest to the truth that's coming. Be hell, be paradise, be purgatory. I'm the alien that has landed in your balcony with
all my ships, with all my ships. With all my ships, with all my ships, with all my ships. You make me remember the sound. You make me remember the sound. You make me remember the sound above paradise. Paradise. You make me remember the sound above paradise. Paradise. You make me remember the sound above paradise. You make me remember the sound. Wauw. Dank u wel. Erg mooi, indrukwekkend. Janski, ze komen dus uit Spanje, wij zijn op Mallorca. Ze staan op Eurosonic en voor de liefhebbers. Jong spelen ze in Club Hemingway hier in Ljouwert. Jong Led, zit ik er maar bij. It's gonna be late tonight? Yes, at 1. At 1. Okay. Be early in Club Hemingway, dames en heren. Zitten ze met hun beiden optreden. It's gonna be a long set, long gig. Will be a long gig, 1 hour gig, and it will be more the dance sort of. And more interactive. Ja, my cameramen are more into rock. Okay. Ja, oké. Ja, ja, dat hè? Ik pleeg nou. Oh, teasing. Oké, Janski, site or Facebook or something like that. How can people find some information about you? We can find us on Facebook, on Instagram, on Twitter, and we can find we are Radio Jansky, @com, and we have a Bandcamp page if you want to hear our music, and you can find us in Spotify, iTunes, all the digital platforms, and you can buy us vinyls or CDs if you want, and we send you wherever. Perfect. Thank you. Happy to have you on the show and hope you see again here in the studio. Good luck tonight in Club Hemingway and see you next time, I hope. It was lovely. Dank u wel. Dank u wel, ja. Janski, ja, hartstikke mooi. We gaan naar de andere kant van de studio en dan komen we Sietse Heimertje in. Sietse, hoi. Hoi Willem. Hoe is het bij jou? Ja, een beetje herstellen van de griepje. Ja, ik get het. Ja, een beetje rauw. Ja, een beetje rauw. Nou, ja. Dat is ook wel lekker toch? Ja, van een week is zo'n Joop Obama. Je had die grieperig thuis. Joop, ik wens die bij deze even alle bedskip van de wereld. Doe had het dus correct op tieten op het dus. Nou ja, ach ja. Goed beter maar. Of maak je het kind slimmer. Maak even een flauw brechtje met je Jim Better wit niet. Nou, misschien wel. Ja. Nieuw album? Ja, dat wordt een nieuw album, ja. En nou ja, als je ZZP'er binnen, dan denk je wel eens van, dokter daar even goed. Jim Better wit niet. Van, het kan hier en daar wel eens misgaan. Dus de dingen die ik doe, is het misschien Jim Better wit niet. Kijk niet beter een vaste baan nemen of zo. Bist er wel eens zo'n zeker oer of niet? Nou, je praktiseert natuurlijk altijd hoor. En het... ja, dat speelt natuurlijk altijd mooi. Want, wat is er van besteden? Ja, en muziek is natuurlijk altijd wel wat de vraag. Van, ja, krijgen we een volgende optreden en zo. Maar aan de andere kant, ik vind het mooi om te doen. En je moet er ook wat vertrouwen in houden. Je moet er een beetje in jou. Dus het is, de hoofdzaak is natuurlijk van volgen die het. Dus, vorige plaat weer een heel persoonlijke plaats. Ja. Als de product in jeugd en de familie en voor en wat deze plaat, hoe zou die omschreeuwen? Ja, eigenlijk ik wel. Ja. Een soort familiealbum deel 2. Ja. En waar komt er nou naar voor? Nou ja... een beetje was het mij maken om jou. Ja, nou is het zo vreemd. De vorige cd, dus hij het al. De familieleden die bezongen. Maar vroeger had ik nog een broerhand. Maar die is stoorn.
nou ja, nog geen 4 jaar. Ik ben zelfs 2,5 of zo, dus ik weet daar net het meeste meer van. Maar dat had natuurlijk altijd wel... Wat slaat een god in het gezin? Wel in de loft hangen. En vroeger weer het natuurlijk helemaal zo. Dat, hoe gingen mensen daarmee om? En dat nummer zeker nog net waan trouwens. Maar ja, zo'n nummer zit er ook op. En eigenlijk keek ik van, ja, god je... Hier in Heskrooien was het nummer, maar ik kwam erachter aan het pad van de nummers. Ik had we geen hoe ouder worden en zo. Van, nou ja, dat je denkt van, ja, doe ik het wel goed. En soms dan kom je eens op een punt te staan van, ja, wil ik dit nou wel? Ik vind het wel hartstikke mooi, maar... Waar ben ik mee bezig? Maar nou ja, het is net... Maar kijk eens volwassen worden. Ja, misschien. Nee, dat mag je eigenlijk net worden. Maar dat je denkt van, god, ja, je hebt wel mooi werk, maar ja, is het al je werk? Vind ik het dan wel leuk? Maak eens even een stap nemen. En dus ja, zulke soort nummers zitten erin. Maar ja, daar zit ik wel nog vrolijke dingen in. En ik zal denken, over 2 weken kom ik in mooi. Ja, het kost met de hele band? Maar de hele band. Ja. En dan, nou ja, dan zitten we natuurlijk wat steviger werk doen op een cd. En die het nog uitkomt, staat natuurlijk pro de band vastgezet, maar in het, ja, in de studio heb ik gewoon de tijd en de rond. Precies, om het deel te zetten. De rond om de dingen uit te werken zoals zelf was. Maar nou ja, ik zal nou dus akoestisch spelen. En dat is een beetje zo de nummers thuis ontstaan. Ja, maar dit programma is een kwestie van plan, 4 vooruit, en met bandleden kennen. En toen zei ik in zitten, wat ik wel een keer is na de CD-presentatie met de band. Je komt, maar kom dan jij er even alleen. Maar dan geven we even de presentatie, want dat wordt een feestje. Nog even ervoor een hele. Daar komen we aan nog alleen hoe te spreken, hoe en wat. Ja. Maar we even reclameinformatie. Ja, zeker. Maar 2 weken heen ben je maar de band. Ja. Maar dat is nog correct voor. Oh, zit ik nou datatron? Ja. Ben je nog correct voor zelfs? Ja, nee, ik heb de kans om 2 keer. Ja, nee, graag. Nee, ik vind het leuk, dat is de best. Welke nummers kiest u aan? Skip en achter mij. Nou ja, dat gaat horen wat ik correct al een beetje verteld heb. En ja, wat meer traditioneel. Ja, gewoon een geintje. Ja, dames en heren, zitten serieus en een geintje. Live in Noorderwien. Ik ga een mooie baan, ik weet net wat het is. Maar soms denk ik, dit had ik net vol. Van mij bekroept gevoel, er is wat dat ik mis. Is dit best genoeg, is dit wat ik wil? Wat ik maar hield dit jepper om, want de ziekje naar de zin. Vaak denk ik heb het je wel aan. Misschien wordt het tijd achter de horizon te schenden, dat ik mijn skippen achter mij verbrand. Ja, dat ik mijn skippen achter mij verbrand. Wisselgiet in het leven, nee, dat had geen in. Maar alles hak op de rails en gaat zien gang. Oh, nou, dat ging was zitten, nee, dat is net mijn geen. Toch stink ik toch een stap bij de sprong. Maar ik maar hield dit jepper om te zieken naar de zin. Vaak denk ik heb het je wel aan. Misschien wordt het tijd achter de horizon te schenden, dat ik mijn skippen achter mij verbrand. Ja, dat ik mijn skippen achter mij verbrand. Zo fris als nooit een tong erbij. Bruin in de bosjout, jongspul er een kans. Misschien wordt het tijd dat ik mijn galle spui en mijn skippen achter mij verbrand. Wat ik maar hield dit jepper om te zieken naar de zin. Vaak denk ik heb het je wel aan. Misschien wordt het tijd achter de horizon te schenden, dat ik mijn skippen achter mij verbrand. Ja, dat ik mijn skippen achter mij verbrand. Ja, dat ik mijn skippen achter mij verbrand.
Nu krijgen we een nummer over Geert uit Gersleert. Nu gaat het net per se over Geert uit Gersleert. Het is een soort type. Type van tolwaanbachten, tredje en ongemakken. Let mij vertellen van Geert uit Gersleert. Al wat er dier dat een dier verkeerd. Krieder de kon, ja het is weer uniek. Daarom er in chance let een tagelijk. O Geert hier een baan als timmerman. En timmer je dier mooi en protteeland. Maar mooi de hammer weer net op en top. Hij sloeg net de spieker, maar zijn maat op de kop. Wie een brokken van ijzer, dan weer een magneet. De grootste hampelman van de planeet. Tove ambachten, tred je in ongelukken. Je gaat hier baan in een slieterij. Verkocht er cognac als alcoholvrij. Je gaat zorgen er voor nogal wat stress. Zijn baas onder drank en de zaak op de fles. Wie een brokken van ijzer, dan weer gaat een magneet. De grootste hampelman van de planeet. Tove ambachten, tred je in ongelukken. Installateur had Geert even west. En ik in je bos is dat gie ik net best. Wetter uit de kachel en gas uit de kraan. Mooi grote knal, dit is het job van de baan. Ja, zat alle Geert van het hier in de doos. In een vleesfabriek of op een kantoor. Maar vergeet ik kam hetzelfde verhaal. Al wat hij die wie catastrofaal. Geert werkt nou bij de KLM. In een 20 systeem bij een eerste netsjen. Van vast uit west, best lot genoot. Van Geert mooi zijn baan als brokkenpiloot. Wie een brokken van ijzer, dan weer Geert een magneet. De grootste hampelman van de planeet. Tove ambachten, tred je in ongelukken. Ja, tove ambachten, maar hield in ver die brokken. Dankjewel. Aanspraken van nog even mee. Ziet ze hoe zijn nieuwe album. Maar we gaan eerst nee, het nice. Altijd mooi en verzorgd met Trekpleister. Biodermal zorgt voor effectieve huidverzorging. Nu alle Biodermal gezichtsverzorging en reiniging 1 + 1 gratis. Trekpleister. Altijd meer drogist voor jou, ook online. Met Even Weg naar de mooiste bestemmingen in Europa. Super voordelige busreizen. Kijk voor al onze bus-, vlieg-, fiets- en singlereizen op effenweg.nl. Wij zijn even weg! Hey vakman, geld verdienen zonder je klusklauwen uit je mouwen te steken? Bij Toyota is je oude bus geld waard. Tijd voor een nieuwe, de Toyota Pro-Ace. Echt de bus voor jouw klus, helemaal op maat gemaakt. Of je nou aannemer, schilder of installateur bent. Inruilen en overstappen met die hap. Kom naar de Toyota dealer of kijk op toyota.nl. Met een vliegbusreis naar Sardinië? Effenweg.nl. Wij zijn even weg! Last van eczeem? Gelukkig is er Graham's eczeemcrème. De natuurlijke crème die eczeem behandelt en verlicht. Graham's, het natuurlijke antwoord op eczeemklachten. Koop Graham's eczeemcrème nu bij Ethos en Bol.com. Een goede occasion kopen met 2 vingers in je neus. Dat is via BOVAG.nl. De betrouwbare occasion site van BOVAG. Via BOVAG.nl. Zeker weten. Omroep Friesland. Oorstemt op Dij. Azes dus toch bij Noorderwiel onder oren met Adrie de Boer en oren gasten. Maar nou het nijs uit de provincie met Tiete Sijers. De
politie had van de morgen weer onderzoek dien op het hiem van de man die juster om het leven kwam in Nijwanne. Het hiem aan de Schotenlandse waai is afsletten met stekken met zwart plastic. De man kwam om het leven nadat de politie inschakelde wie omdat er hem zelfs te kwam van woe. Doet de politie hem helpen woe, reed er mij de auto op haar in. De politie scaarde op de auto waarna het iets in een moer botste en in de brand vleeg. De man uit Nijwanne weer net meer te redden. Het is nog net bekend wat hem nou correct het leven kosten had. Daar wordt nog onderzoek naar dien. Rijkswaterstaat begint goed met het bergen van de containers. Dit begint dit jaar van de MSC Zoe in de Noordzeevoeren. De berging gebeurt Boppeskielge en in de Eemsgeul bij Greenslaan. De matten maaien noord 271 containers in zee lezen. De bergingsoperatie wordt het alle gedacht won. Erwin de Feiter van de Rijkswaterstaat is blij dat ze nou beginnen kunnen. We gaan er voorlopig even vanuit dat we eindelijk een paar slagen kunnen maken. En iedereen is er ook heel blij mee. Dus ook alle surveyschepen, alle onderzoeksschepen om de bodem in kaart te brengen zijn weer uitgerukt. Er zijn schepen aanwezig om als het bij de berging zo mocht zijn dat er spullen in het water komen, dat die meteen kunnen worden opgeveegd. Dus ja, alles staat paraat. De sluiting van een Philips-fabriek in Engeland zou een boost voor de werkgelegenheid in Drachten betutten kennen, want Philips wil de productie van dat fabriek oerbrengen naar de vestiging in Drachten. In Engeland werk je meer dan 400 mensen in het fabriek, maar het is net te zeggen dat er ook in Drachten zoveel banen bij komen. Vanwege de brexit lijkt ze de verhuizing gevoelig. Ze ben in Drachten dan ook weer omhoudend in haar reactie. Toch is Jan Kamferbeek van het vakbond CNV wel blij met het vertrouwen dat Philips in de vestiging in Drachten had. Mensen dat hier investeerd wordt in andere producten hier in Drachten in het plak, dat jouwt ik wel wat zekerheid voor de toekomst. Het Rijk steekt 1 miljoen euro in het Nationaal Testcentrum Circulaire Plastics. Dat komt op Ecopark De Wierde op het Jereveen. Het centrum docht onderzoek naar hoe plastic het beste werbruikt worden kan. De provincie betelt het ook mee aan het testcentrum. Het is de bedoeling dat ik onderwijsinstellingen belutsen worden bij de onderzoeken naar hoe plastic tenai net meer bij het smarigers bedaart, maar werbruikt wordt. Die onderwijsinstellingen hebben zelfs onjoen dat ze dat waan willen. Het testcentrum voor plastic vergt een investering van 3 miljoen euro voor 3 jaar. Dan het waar. Van de middag is het meest droog, maar geregeld zin. Het is 4 of 5 graden. Vannacht dan vriest het tussen de 1 en de 4 graden. In het weekend is er een soort zinnen. Nachts dan hebben we matige ontlichte frost. Mandy ook een soort zinnen. En nachts dan vriest het ook wel licht. Binnenkort komt uw lijfrente vrij. Weet u al wat u met uw geld gaat doen? Kiest u voor uitkeren of doorgroeien, sparen of beleggen? Welke kant u ook opgaat, uw vrijkomende lijfrente biedt mogelijkheden. Ga naar Sintvest.nl en maak de berekening. Het vermogen om je vrij te voelen. Sintvest. Loop geen onnodig risico. Lees het essentiële informatiedocument. Hierin staat dat het risico van dit product varieert en afhangt van de onderliggende beleggingen. Je espresso-machine houdt van zacht. Je vaatwasser houdt van zacht. Je douche houdt van zacht. Zacht houdt van Aquacel. Ga naar aquacel.nl voor 100% zacht water, 100% kalkvrij. Aquacel, de kracht van zacht. Ga naar aquacel.nl voor 100% zacht water, 100% kalkvrij. Big sale bij Big Bazaar. Met bizarre kortingen tot wel 50%. Mis het niet en ga snel naar jouw dichtstbijzijnde winkel. Big Bazaar. Bijzonder veel, bizar goedkoop. Ook tijdens de Big Sale kun je bij Big Bazaar je freebies van BP inwisselen. Het is zo anders ingericht. Met je spullen netjes uit het zicht. Nu bij IKEA. 10% IKEA Family korting op de hele Besta-collectie. De actie loopt tot en met 28 januari. Kom naar de winkel of koop het op ikea.nl. Wereldwijd gaan 9 van de 10 kinderen met een handicap niet naar school. Het Lilianenfonds zorgt ervoor dat zij wel naar school gaan. Ga naar lilianenfonds.nl en kijk wat u kunt doen. Voor €3 per maand helpt u een kind met een handicap naar school. Ga naar lilianenfonds.nl. Met Renault wordt deze winter een magisch avontuur. Want als je nu de wintercheck doet, krijg je tot wel 70% korting op meer dan 100 winterse uitjes. Zo vaak als je wilt. En je maakt kans op een compleet verzorgd verblijf in Village Nature Paris bij Disneyland Parijs. Klaar voor een beetje magie? Maak dan nu een afspraak voor de wintercheck. Bekijk de voorwaarden op Renault.nl. Trekpleister heeft altijd meer voordeel voor jou. Voor verzorging van top tot teen, nu op alle Andrelon haarverzorging, styling en bad en douche 2+2 gratis. Trekpleister, altijd meer drogist voor jou, ook op trekpleister.nl.
En we gaan terug met het muzikale feestje te vieren. Muzikale dwarsplein neem ik het ook wel. Daar komt Elsie niet in Del. Straks Green and Ship, het verhaal, motororgel, theater. Een heel soort. Maar nog even nijpraten met Sietse Heimer. Super correct. Voor de break die er al 2 nummers. Ze komen van het album Chin Better Whitney. Dat is wel leuk trouwens. Bij collega Erik Enema. Kaza Enema op de radio. Er komen de week elke dag een track. Ja, dat kan me correct even vertellen. Nou, Ja. dat is goed nice. Ja, dat vind ik. Ja. En daarna komt toen nog maar de band hier. CD, hij is er al. Ja. Meestal is zwitten en dat speel maar op tijd komen. Ja, maar om eerlijk te wijzen, deze is al niet kleren. Oh, die is al heel lang op een saldo liggen. Nou, nee, ik denk, ik breng eerst wat singeltjes uit. En ondertussen, ja, hier en daar dan op een gegeven moment denk ik van, ik wil nog hier een keer masterlid of zo. En dat heb ik dan nog niet in. Maar ja, dan vervolgens een hoesmaatje. Nou ja, je kunt het hier ook wel broeken, hè, want er gaat gauw zijn wat mis of zo. Ja, en dat was een nighting en dat was het ook mooi haar natuurlijk. Ja. Mooi trouwens, mooie cd, shot er prachtig uit, mooi pakket, 15 nummers erop. Ik liep er nog even zien. Nou, van de week in ieder geval bij collega Erik Enema, na je week op de radio te jaren. Als je er beeld behaalt en misschien van de radio, ik lees gewoon de poster ook even voor. CD-presentatie Sietse Heimer, Chin Better Whitney. De titel dus van de cd 9 februari. Daarvoor komt hij nog met de band, voordat je hem in Weiden mag even zeggen, dorpshoes Weiden met Spielie die band, is dat een vaste band in Tusken? Nou, ik speel er inderdaad vaker. Maar hij heeft bij de vorige CD heeft me geholpen. En met topmuzikant. En hartstikke leuke mensen mooi te werken. En die maakten mij er wat terug in slepen. De 3 februari. Dus wat special guest of gewoon de plaat? Hoe bedoel je? Nog muzikanten van Boeten nu? Of zei ze, dit is gewoon het feestje van Sietse Heimer? Nou ja, een aantal mensen van de band. Ja, er zijn eigenlijk net mensen die hier op Mars spelen. Enkele wel trouwens. Sipke de Boer die zo mooi was. Die had wat koorkens in zong. En Famke Buurtje Dwarp, Anke Boersma, die had ook wat koorkens in zong. Nou, dat voor mij vooral die zangen erbij. Klinkt hartstikke te gek. Dus die helpen mij dan. 3 februari, Dwarfshoes Weidem. Hoe ik een beetje met de hele band, want dat had ik toen zin zijn. Kom eens eerst solo, daarna met de band. Want Sietse draait al, ik word naar de vreemd. Hoe lang mee? Nou, dat vrees krijgt nog niet. Nee. Heel lang. Heel lang. Ik ben in zondag begonnen. Dus Oei. dat is meer dan 40 hier. Ja, nou, dat is een van die muzikanten die van mij. Ja, applaus dames en heren. Net altijd professioneel, ja trouwens. Nee, maar hij is wel altijd bij zijn. En dat is wel aardig, want de wie krijgt die in de zijs, die had bij mij nog gitaarles horen, of niet? Ja, Willem daar. Ja, Willem. Willem. En Zonder die zit naast de Warme, de broodjesartiest van nou, dat mag ik natuurlijk niet zeggen. Nou, en Hartse komt bij de buurt waar. Hartse, kom er even bij, want dit is een mooi berichtje naar de volgende act. Sietse, ik tref je 2 weken. Best genoeg. Dankjewel, jongen. Hartstikke mooi. CD is dus uit. En op deze stuur de gelukkig nog mij te krijgen. Hartse Karsten, hoi. Ja, hoi Willem. Waar is mijn naam? Ik ga een hele ploeg maar nemen, hè. En ik ga hier in Overhals, hè. Voor de garage is motorolie, hè. Ja, het ziet er fantastisch uit. Even motorolie. Muziektheater? Muziektheater is cabaret. En wij spelen in garages. En daar kan ik wel zeggen dat nota alle garages uitverkocht binnen. En wij denken er nou om tenminste een nieuwe productie te doen. En dan zien we een nieuwe productie en dan ben we druk maar in tarieting. Motorolie, wat gaat doen? Het gaat natuurlijk over de auto en alles wat we in de auto vinden. De heilige koe, hè? Ja, de heilige koe, jong. Maar ja, het wordt al elektrisch, hè. We maken al het milieu mee. En als je zo dan in de garage wat er al afspeelt, wat ze vinden in de auto's, nou, dat was toch net weten, Willem. En daar hebben we dus eigenlijk het hele script, het hele verhaal op gebaseerd. Wat komt er uit die auto's bij het verhaal in de garage? Ja, maar ik de leefde en maar ik de deer komt dus van. En zelfs de bevallingen komen erin voor. Wow. Ja, dus dat is heel wat. Ja, die auto die speelt ongemerkt misschien toch een enorme rol in je leven. Hè? Ja, die auto kennen we net zonder. Ik bedoel, er wordt heel wat oppoetst op auto in plaats van uw eigen vrouw. Maar ik wil weekends wel eens zien wat er meer glimt. De vrouw of de auto. Nou, dat ben ik maar dat is een heel hard fragment ooit bij Sonja Barend. Wie een autoliefhebber. En nou ja, Sonja vrede, want had je maar kiezen maten. En de vrouw ziet erbij, dat wie wordt een echtscheiding. En hij zei, ja, dan gaat de auto voor. Ja, dat is wat Sint-Wurg, hè. Maar ik denk dat het bij de meesten nog zo is. Ja, hè? Ja, dat die auto alles is. Maar er zit hier ook een lied in. Dat is van Laurens, mag ik ze even vertellen. Die kan net zonder zijn auto. Daar gaat de auto voor dan het bed. Leven, ik ruil mijn auto net in, hè? Best nummer 1. Ik mag tussenkomen. De hele band, kies je bij naam of net? Nou, Anton. Ja. Sietse. Ja. Frits. Ja. Jacqueline. Ja. Uzerop. Ja. En Erwin. Nou jongens, leuk dat te binnen, welkom. Ik had CMC net lang praten, even lekker een feestje ervan bouwen. Dus ben je er klaar voor?
Ik hoop het. Ik jij het wel. Green Shepherd, live in Noorderween! Waarom is er mij een Noorden gaan? Het slipke is net voor mij. Wat bestoingen mieren in? Ik hou echt van die. Het is die eigen kaart, dit toch verschrikkelijke zeer. En dat om een slipje van haar en ik nog redend op hier. Het vuur is in mij doven dood, ik nep meer van die hart. Ben van het lok beroven, geen voet, hou het kort. Do bist vreemd, geen dus rot op, donder je op. Do kies nou maar je oren hier, verdomme donder je op, rot op. Voel net meer mijn reputatie, dus donder je op, rot op. Ik ken die wel haten, slip eens onder deze autostoel. Sla het door, efter mij dicht, haast van mij dan in de voel. En haat je die kutgezicht, het is zo goed. Het vuur is in mij doven door, ik nep meer van die hart. Weer van het lok beroven, do is mij kort. Karin fout onderdsen, onder de autostoel naast de laptop. De leefdaast overbrutsen, verdomme donder je op, rot op. Verdomme donder je op, rot op. Verdomme donder je op, rot op. Sigarettenreek om ons heen, alles bier. Maar ook de rücken eben en jongens waren we te sliepen. Nog een tevreden, hand in hand, naar een vrouw biedt. Wat wie het mooi, die tijd lang verleed. Wat wie het mooi, die tijd lang verleed. De bak. Viel ik mij op mijn gemak? Ja, ik knoer het oer die dik. Heel mijn brood, dat is meer ik. Snelheidsborden, schuch ik net. Daarvoor is het al vaakste let. Trap het gas weer stevig in. Mijn maat is er, die is blink voor het gevaar. En dat vinden ze maar raar. Maar ik ben het koning op het beton. Niemand slingert mij aan de bom. Ze kunnen mij niks keren. Wow, ze kunnen mij niks leren. In mijn dikke GTI-meesken lit ik alles after me. Wat wie het mooi, die tijd lang verliet. Wat wie het mooi, die tijd lang verliet. Wow. Voor een dikke turbo en die zware fles op PK's. Alle vrouwen vinden me prachtig. Dit zakje, hun BH's. Want ik ben die stoere richel. Ja, ze vinden mij een hunk. Ik ben die Frieske Max te stappen. En dat binnen, heus geen grappen. Ze zissen, het mag net kennen. Ach, litty losers, dan maar rennen. Dan behaal je niks haak net. En die wet is net niet wet. Ze kunnen mij niet skeren. Ze kunnen mij niks leren. Ik ben
verliezen. In die dikke GTI. Wat wie het mooi, die tiert lang verliezen. Wat wie het mooi, die tiert lang verliezen. Die tiert lang verliezen. Die prachtig blondier. En ik een heel mooi lichaam, geen gramke te zwier. Het lijkt dus net aan haar, dat ik het net koer. Maar doe ik haar kop langs, ja, wist ik wat ik hoor. Lampjes, voetjes en knopjes. Jouw heel een kickskop. Ja. Zo ga je nou te stelen. Dan doe ik er bovenop. Ik doe een auto zeg. Circus net zeuren, dan riep ik mijn kans. Dan had je niet mijn chin en dokter Broekdel. Kwijl op de uitlaat en wacht je kind wel. Gordels, pegels en knapjes. Jouw heel een kickskop. Ja. Zo ga je nou te stelen. Dan doe ik er bovenop. Ik doe een autoseks. Jouw heel een kickskop. Ja. Zo ga je nou te stelen. Dan doe ik er bovenop. Ik doe een autoseks. Vleer mij 100 kilometer terug een bocht. Nee, het is mee te gek. Onroppen, broek toch niet verstaan. Ik jou die aan bij het gerjocht. Soms tienen schelle mensen mee u erop en vangen te snel iets gek. Stek de vinger op, heeft het pimpje auto. Jouw medenoffelijk idel. Oornroppen. Mooie auto, kameraad. Je niet meer zelfs te klimken. Bij vooral je jou, ik even meer gas en begin maar mijn ding te winken. Liesjes, haak een hekel aan, die hebben het bij mij bedoeld. Een mooi wijntje, hij vloog neer uit de boot. Heeft
een auto rijden, nee dat is mij net nooit zin. Ja, mijn auto is diger solide. Kan lessen een zwier ongeluk aan, dat lei aan een oren in. Oren erop, hij broekt er net zien verstaan, het lijnen bejaarden, wordt te verstaan. En niet als een slaak op een slachte dik, in op een remmen steen. Nou die ik mij mijn poort nog in het verband, met hebben ze hadden verstaan. Want ik ga een auto kocht, het is een mooi wijntje. Hij vloog neer uit de boot. Heeft een auto rijden, nee dat is mij net nooit zin. Ja, mijn auto is diger solide. Ja, mijn auto is diger solide. Geweldig. Green Sheppen en motorolie. Oh, nee, net voortrennen. Jongen, maar speel je nog zelf al nog theater? Hebben er nog theaterrol in of ben je puur met de muziek doen? Nee, wij spelen echt in het stek. Dus wij spelen en wij jongen, wij dansen zelfs. Ja. Wat is die personage? Ik heb meerdere personages, maar mijn hoofdpersonage is Betty. Ja. En Betty is garagehouder? Nee. Betty krijgt autoreles en Betty houdt van man. Oh. Dus laten we het erop houden. Oh jee. Ja, laten we het erop houden. En wat voor rol is dat? Nou, ik ben een autogaragehouder. Ja? Doe best de baas? Ja, ik ben de baas. Ja, een vrouw hè, dit keer. En Betty en Doe, dat gaat net, denk ik. Hoor. Nou, die heeft net een soort monniken te krijgen. Ik dacht jaloezie of zo, maar... Nee, dat valt het mooi. Nee, hè? Nee. Nog één keer? Wanneer? Ik begreep, je kunt het nog één keer opvieren? Nou, dat weet ik net. Oh. Ik heb niks meer nog uit. Oh, nou, dat regelt hard zo. Ja, daarom. Dat ging het door. Ja. Hier is de blueskut, jongen. Ja, nou ja, dat is een voorstelling dat ik dat deed. Dus ik denk het moet wel een beetje echt wezen. Dit is voor de ogen nou of voor Eslaan. Ja, maar er zijn nog mensen die dat helaas als jongen. Hey, en Willem, ziet ze heimerzijde leven. Dus hier staat ooit gitaarles bij je? Ja, klopt. Zeker. Ja, maar nou eens jong. Ja, en toneelspelen. Ja. Wat is die rol? Ik ben Mohammed. Mohammed? Allah is groot, hè? Allah is machtig. Ja, had ik maar mijn lul, hè? Was die maar 1,80 meter. Ja. En hoe speelt hij dan? Wat voor rol had hij een beetje in dat hele stuk dan? Is dat iemand die bijvoorbeeld de monteur is? Of? Nou, hij blaast wel dingen op. Ze het zo is. Hij is zelf een terrorist. Ja, oké. Ja, dat zien we erbij. Hè? Ja, tuurlijk. Ja. Actueel nieuws nou. Ja, goed man. Prachtig. Hotse, kom er nog even bij snel. Prachtig, mooie, leuke jonge club. Het Broes van Energie. Ja, we proberen elke keer weer met nieuwe gasten of spelers en jongens te komen. En die ik bij een kans en opstap te gaan, zodat ze bij het vierde kennen. En dat geldt ook voor de nieuwe productie straks. We gaan de agrarische sector op, is de bedoeling. Dus in plaatsen. Dus sommigen zullen erbij blijven en sommigen zeggen van nou, we varen zo een bootje. Maar begrijp ik dat goed? Je zult nog één keer opvieren, dus een motorolie? Ja, we gaan één keer naar... Let op jongens, even in de agenda zetten. We gaan één keer hebben zijn, dat is naar Jacqueline haar huid in de garage in Waskenaar, om daar nog één keer of 2 keer op te treden. Bij Betty?
Bij Betty, ja. Bij Betty haar eigen. Dat trekken ze nooit meer kwijt. Nee, dat denk ik net, nee. En na je vaststelling, wanneer is de planning? Nou, we zijn met scrolls aan de gang. En we hopen dat we in oktober los kunnen met de eerste repetities. Dus en dan wordt het weer in het voorjaar. Dank u wel, Green en Shep. Hartstikke mooi. Applaus! Yo! Ik zoek even naar Dolf. Hoeveel minuten had ik nog in deze uitsturing? Want ik heb mijn klok net bij me. Een minuut. Oh, dan ken ik. Mooi, even naar Bruno. Bruno Rummler. Straks in het laatste uur de Jervenmek. Bruno, kom er even bij. Is worst. Heel kwaad kunnen we die even introduceren. Want hij is natuurlijk troubadour, singer-songwriter. En hij had een, hoe neemt het? Een uitklapgitaar. Nou, of een inklapgitaar. Ja, ik ben er nog niet helemaal wist van. Het is heel simpel. Mooi ding trouwens. Dank je. Er zit een fjouwe screw op de achterkant. Die kan ik eruit schroeven en dan vouw ik hem in mijn koor en dan kan ik hem zijn backpack doen. En hij is van carbon, dus hij is unbreakable. Ja, bij mij kan alles kapot. Dus jou hem net om mij. Hoe een heel iemand te testen. Wij praten straks een uur, want dat is de reden dat ik hem naar voren heb. En deze gitaar ook heel bijzonder is. Hij maakt aan in het tos, toen had ik een reistos mee. Toen is er even vertrog. 5, 6 maanden? Ja, 5 maanden ongeveer. De wereldtour? Nou, Azië en Ierland. Dat ben de speerpunten. 2 dingen die ik graag even zien wil. Ja. En we moeten net verbaasd op zien dat hij niet in Zuid-Afrika, wij bellen of zo. Nee, net, maar ja, hoe mag ik dat even zeggen? Het staat nou net in de planning, want dat staat ijs in de planning voor de tweede ronde. Waarom deze eerste ronde? Is er aanleiding of gewoon dit boest altijd een keer? Ja, ik wil altijd alles naar het regenwoud. Dit er nou nog? Dat is er nou nog. En Ierland, ja, sinds ik een heel iets jonkje ben en fan ben van Ierse muziek en zei hoe graag naar Ierland. Nou ja, ik denk, ik ben nou 30. Het maakt er nou maar van komen, want anders komt het er niet meer van. We praten er straks over. Straks nog volle meer in het laatste uur van Noorderwind Live. Hebben we bijzondere optredens hier. Hoe en wat? Dat jij hem op alle mogelijke manieren via internet, radio of televisie. Wat mij onbelangrijk graag gewoon dadelijk naar het nice. Bij Omroep Friesland op de radio. Casa Enema. Maar Erik Enema. En ik lid ik bij de mooiste muziek in Friesland jaren. Dat ken heel vergeten pareltjes van de Friese Bries, die hebben 80 versen. Maar ik opnames van nagelnijen Friese bands en artiesten. Soms stevig, soms apart, maar altijd nieuwsgierig. En vaak verzoen van een mooi verhaal. De Friese muziek stiert als een koers. Casa Enema. Van zon ontachten. Nou, wij er bij. Bij Omroep Friesland. Met Renault wordt deze winter een magisch avontuur. Want als je nu de wintercheck doet, krijg je tot wel 70% korting op meer dan 100 winterse uitjes. Zo vaak als je wilt. En je maakt kans op een compleet verzorgd verblijf in Village Natuur Paris bij Disneyland Parijs. Klaar voor een beetje magie? Maak dan nu een afspraak voor de wintercheck. Bekijk de voorwaarden op Renault.nl. Ja, en toen fietsten we achter de gids van Kras de Hoek op. Wat je dan ziet, echt... alsof de tijd daar stilgestaan heeft. Er valt nog zoveel te ontdekken. Kijk voor jouw volgende reis op kras.nl. Boek nu je mooiste reis voor de beste prijs. Bekijk ons aanbod op kras.nl. Nu bij Kruidvat alles van onder andere Therme, Bio-oil, Jordan of Vogue, tweede halve prijs. Plus gratis tweede kaartje voor de huishoudbeurs ter waarde van €15,95. Dat scheelt weer in de beurs. Kruidvat, steeds verrassend, altijd voordelig. Met Nissan All-Inclusive rij je een Nissan Qashqai en Connecta uit voorraad al voor €309 per maand. Inclusief 4 jaar garantie, onderhoud, pechhulp en de nieuwste technologieën. Zoals Nissan Connect Navigatie en Around View Monitor. Bekijk de voorwaarden op nissan.nl. Nissan, innovation that excites. Let op. Geld lenen kost geld. Kom nu langs. Welkom bij ABD. Dijs op omroepfriesland.nl, de Omroep-app en taanjogetucht.2fm. Omroep Friesland. Oorstemt op Dij. Freddy van Tijn met het NOS-journaal. Binnen de coalitie is de lucht nog niet opgeklaard sinds het interview met VVD-fractieleider Dijkhoff in de Telegraaf afgelopen zaterdag. Dat blijkt uit een rondgang van de NOS langs de betrokkenen. Vlak voor de ministerraad gaven vicepremiers De Jonge en Ollongren toe dat het er hard aan toe ging in het coalitieoverleg van afgelopen maandag. Volgens hen is de kou inmiddels uit de lucht. Dijkhoff had zijn D66-collega Jette in het interview een klimaatdrammer genoemd. En ook zei hij dat hij liever het kabinet liet vallen dan dat hij gewone mensen voor de kosten van het klimaatakkoord laat opdraaien. Coalitiegenoten zouden hem dat nog steeds kwalijk nemen.
Autofabrikant Tesla ontslaat 7% van het personeel om kosten te besparen. De elektrische auto's die het bedrijf produceert moeten goedkoper worden om te kunnen concurreren met andere autofabrikanten. Dat schrijft oprichter Elon Musk. In het derde kwartaal van vorig jaar maakte Tesla voor het eerst in lange tijd winst. Ook in het vierde kwartaal wordt winst gemaakt, maar minder dan in het kwartaal ervoor. Exacte cijfers worden later gepubliceerd. Bij Tesla werken ongeveer 45.000 mensen, onder meer in Nederland. Wat de gevolgen zijn voor het Nederlandse personeel is niet bekend. Justitie eist 60 uur voorwaardelijke taakstraf tegen een lid van de mobiele eenheid. Die reed 2 jaar geleden op de Koolsingel in Rotterdam een Feyenoord-supporter aan tijdens voetbalrellen tussen supporters van Feyenoord en stadgenoot Excelsior. De supporter liep een dubbele beenbreuk op. Volgens de officier van justitie deed de ME'er het met opzet. De ME'er spreekt dat tegen. Volgens zijn advocaat maakte hij een inschattingsfout in het verkeer. Dat is niet strafbaar. Het weer. Afwisselend zon en wolken. Blijft op de meeste plaatsen droog. Het is rond de 5 graden. Vanavond koelt het snel af en vannacht kan het -3 worden. Morgen is het vrijwel droog en dan wordt het van 2 tot 3 graden ongeveer. Dit was het NOS Journaal. Ja, nog hier een uur te gaan. Als mijn heel bijzonder optreden van de Menje Notes of Menje Noten. We zullen het aanstaan van de heren zelf. In ieder geval bijzonder optreden het komende uur in Noordwien Live. Graag tot dadelijk. Kijk, met Bolderman. 4 of 5 dagen geheel verzorgd naar het indrukwekkende Berlijn vanaf €89. Bolderman, voor stedentrips en alle andere fantastische reizen. Aanbetaling niet verplicht. Kijk op bolderman.nl. Hey vakman, geld verdienen zonder je klusklauw uit je mouwen te steken? Bij Toyota is je oude bus geld waard. Tijd voor een nieuwe, de Toyota Pro-Ace. Echt de bus voor jouw klus, helemaal op maat gemaakt. Of je nou aannemer, schilder of installateur bent. Inruilen en overstappen met die hap. Kom naar de Toyota dealer of kijk op toyota.nl. Sommigen dromen van een roadtrip, maar voor mij is dat niet genoeg. Ik denk groter, want aankomende vrijdag staat de jackpot op 27 miljoen. Ga naar de winkel of eurojackpot.nl en speel mee. Eurojackpot is een spel van Nederlandse Loterij. Speel bewust 18+. Trekpleister heeft altijd meer voordeel voor jou. Voor verzorging van top tot teen, nu op alle Andrelon haarverzorging, styling en bad en douche 2+2 gratis. Trekpleister, altijd meer drogist voor jou, ook op trekpleister.nl. Het is weer vreemde maar het weekend vaart door. Maar Noorderwien beginnen, ja dan haast het varrelkoor. Dus zet maar loet die radio en zet maar plat van die tv. Van 1 tot 4 Willem de Vries, je radio premier. Noorderwien live, Noorderwien live, Noorderwien live, bij Willem de Vries. Een bijzonder laatste uren wordt het deze keer, want we hebben een hele bijzondere groepje te gast en een horen gasten nog. We zullen nog praten met Bruno Rummeler, die staat op het punt om voor te gaan voor een roodreis van 4 maanden. Adrie de Boer, zeg ik, Volkert. Ja, die is hier ook bij. Die hier bij hem. Ik moest nog een keer herhalen. In mijn naam, weet ik vol, door het verhaal. Ik ben aan hem maar even jaren. Ja, dat vind ik ook. Ja, hij is dit er klaar voor. Ja, hij laakt het wat. Ja, misschien ben ik wel de zenuwen. Ik weet het net. Ja, hij heeft een leuk optreden. Goed jongen, ja, gezellige band hier hè? Ja, het is echt even hartstikke druk hier. Ja. 2 weken zitten er weer mooi in. En dingen in zo'n inpakken, de oren is weer onder het kleer zetten. Ja, ze gaat het hier mooi de hele middag terug. Nog plan voor het weekend? Ja, moeten jongens even nog een voorstelling, een revue in Koortstartelle. Dan maken ze even theater zien. Vind ik wel even leuk. En zelf niks doen. En zelf lekker niks doen, lekker zitten, genieten. Mooi manier even repeteren met Adrie de Boer. Okay. Ja, dus hij gaat aan het vat en ik ben mooi manier weer bij hem op een koffie. Ja. Wij zijn ook druk dwaan om een voorstelling voor Oude Rijn te maken in Zwargcentra. En hebben na je week hebben we daar een presentatie over hoe we dat wat aanpakken willen. Dus dat zullen we eens even voorbereiden en wat van de groen, zien dat we dat wat van de groen krijgen kunnen. Hoe die in Scots? Slecht. Mooi. Bad. Ook hetzelfde wel. Goed. Ik ga naar Alan Frew. Dus Alan Frew, hij is weer op tournee. Hij is inmiddels
You're almost friend of the show. It's the 5th time you're here. This will be the fifth time, yeah. Good to see you again. Good to have you on the show again. Yeah, good to see you. Yeah. Tour, small tour. Yeah, it's 8 nights I think altogether. I just came back from the island of Leeland. Yeah. So 4 nights there. Did you know the island or the Wadden Island? I had been once before. Yes. It was beautiful. Very nice. It's very beautiful. On Vlieland, it's one of my favorites. Yeah, I played in Lud's Cafe. It was Lud's Cafe. It was very nice. And now this weekend? This weekend tonight it's Arum. Arum. Yeah. Now I don't know how you say it in Frisian, but it translates as the crowned lion. So whatever that is. We ask Gerrit zometeen. Yeah, we ask Gerrit. He's a man. he's doing the tour dates. Hey, at home, what are the plans for 2019 for you? 2019, I'm doing a lot of gigs at home, a lot of little islands like Vlieland. I'm doing a tour of the islands in Scotland. So it's like Isle of Skye, Isle of Barra. Oh, very nice. Isle of Arran, yeah. And many overseas gigs as well. So I go to Europe every month and play some gigs in different countries, like Germany, France, Holland. Yeah. Nice, man. Yeah. Okay, you're here to play songs. Which one's going to be the first? This one's going to be Take Me Back, it's called. This is the latest one, yeah. I'm gonna temper de studio. Dames en heren, mag ik uw aandacht? Jawel, het gaat al heel gezellig. Maar dit is Alan Frew, he comes from Scotland. Silver moon sheds over my shoulder, and lights away to these distant bars. West wind blows and the nights get colder, and still I find my places out here underneath the stars. Someday maybe I'll be so bold enough to think about what makes me hold on to the stuff that makes my heart and my head get cold. Maybe I'm just overthinking, maybe I'm just getting old. Take me back to the world I believe in. Shake it up with some love around here. I'll come back to this town when all these changes come around. We can chase away the sorrow and the fear. There's a danger that you might just find some happiness today. That old stranger, he'll come knocking in and telling you it might just be okay. Hey, it's okay. So go on living with your head and heart, and we'll write a new song and we'll make a start in this newfound world. Every night and day we can light it up forever, we will never go away. Take me back to the world I believe in. Shake it up with some love around here. I'll come back to this town when all these changes come around. We can chase away the sorrow and the fear. Take me back to the world of the living. Shake it up with some love around here. I'll come back to this town when all these changes come around. We can chase away the sorrow and the fear. We can chase away the sorrow and the fear. Oh.
Alan Frew, dames en heren. Hij kijkt op Vlieland spelen en hij zal dit weekend nog in Friesland spelen. Kom maar aan alleen hoe te spreken. I come to you in a couple of minutes. Want ik ging eerst naar Adrie de Boer. En Mechtelt, hè? Ja. Ja, Kun je het vergeten? Nee. Ik denk altijd Machtelt, maar het is Mechtelt. Ja. Leuk is de best. Ja. Reclame, waarvoor? Vertel. De Sil komende snij een heel mooi concertplak. Nou, vertel eens. Eén beetje zwaar, de microfoon even houden mij dan. Ja. Dat is mij het Fries Symfonieorkest. Onder leiding van Gerhard Drijvers. En ze zullen een achttal werken het er van mij arrangeerd, van mijn vestjes gearrangeerd. En dat zien we komende snij met een orkest van 50 mensen ongeveer. Veel blazers, strikkers, percussionisten, een harpisten erbij. En ze hebben een hele mooie concertdeel zet ik, maar Tchaikovsky komt er ook in. Ik speel er tussendoor mijn peerblokjes en doen heel soort nog doen. Bijzonder, maar massaal dus. Ja, hartstikke massaal. En het was ontzettend leuk om met Adrie te repeteren. Want dat is heel anders dan de normale repetities. En, want Hij is wat oors, hè? Ja, wij doen normaal natuurlijk klassiek repertoire. En, maar we zoeken ook wat samenwerkingen met andere kunstenaars uit andere kunstdisciplines. Dus, maar Adrie noemers, dat moest dus helemaal herskreun worden? Ja, helemaal gearrangeerd voor orkest. Dat is alleen pittig. Ja, dat doet onze dirigent. Ja, hè? Ja. Maar ja, dan moet je het nog uitvieren. Dus dan moet zo'n heel orkest er. Ik nog, dat moet eerst studeren natuurlijk. Maar wil dat dan wat? Want het is natuurlijk binnen gewoon een klassieke versjes die hij maakt. Ja, het lijkt heel erg simpel. Ja. Maar dan zijn er toch weer van die dingetjes in dat je denkt, oeh. En ik weet niet of je wat zegt, maar flageolette bijvoorbeeld als violist moet je dan opeens doen. Of gekke loopjes als trompetist. Ja. En dat is, dat is best wel... Goed oefenen dus. Ja, goed oefen je. Ook al lijkt het simpel. Ja, zeker. Ja. Ja. Maar net alleen Adrie noemers, dus horen? Ja, ook Slavische Mars van Tchaikovsky. En van een onbekende componist uit Estland. De 3 delen die hij heeft geschreven voor een ballet. Kalevi Poeg heet dat. Eugène Kap is de naam van de componist. Ja. En nog een heel erg bekend nummer. Dat heet Verboden Muziek. Daar kun je van alles bij denken. Ja. Musica Prohibita. Van zijn voornaam is altijd heel moeilijk. Ik weet niet, Salvador was het geloof ik niet. Maar Gastaldon is zijn achternaam. Ja, Willem. Ja, Wilhelmus of zo. Ja. Ja. Maar boeiend, doe je dat altijd? Want Tchaikovsky is natuurlijk een hele grote naam. Maar probeer je als orkest dus ik snel anders wat orenwegen te bewandelen. En net alleen dan die van Adrie, maar ook in de klassieke wereld? Ja, maar meer ook moet je denken aan bijvoorbeeld klassieke stukken, maar dan met een danseres erbij. Of met acteurs, zodat we een soort poppenkastvoorstelling voor kinderen maken. Waarbij de kinderen dus in contact kunnen komen met klassieke muziek. Want we willen eigenlijk oud en jong publiek zien te bereiken. Ja, de dwarme riepen voor iedereen. Ja. Adrie, had je alleen maar oefenen? Ja, we hebben 2 oefeningen gehad en je ziet het onpassen, maar ik maak me ook heel wat aanpassen. Ja, het orkest is dit, hoe gaat het in verhouding? Is die baas of best u baas? Het orkest is de baas. De eerste week de macht hoe hier is gewoon dat ik de melodielijn en de tekst nog wel aardig ken. En voor de rest moet ik me ook aanpassen, want hier en daar ben ik maatvoering krijg, wat was zoals in het origineel. Maar het is vooral een tempoverhaal, denk ik. Ja, het is een tempoverhaal. En zo mijn dirigent dan heeft de mag op maat letten. Dat letten hun namelijk al een keer weer op. En ik ben natuurlijk altijd vrij. Mijn eigen gitaar, dus ik ben mijn eigen baas, mijn eigen hand en mijn eigen tempo. Dus dat nu even niet, nee. Maar dat gaat hartstikke mooi. We hebben 2 keer oefenen en ik heb er alle vertrouwen in dat het snijden hartstikke mooi in de beetje wordt. Hoe speel je het? Op die gehoor dan? Of hast u echt contact met een dirigent? Of zit naar een soort ritmesectie in zijn orkest aan te loeren? In principe heb ik echt contact met de dirigent. En dan even we begin van midden naar een discussie nou over waar ik kom te staan. Of achterom, nee. Maar de riocht is die op de dirigent? Ik moet de dirigent, daar moet ik contact mee houden. Ja. Dat was werkt dat net. Nee, maar bijvoorbeeld in de klassieke zin van de band bijvoorbeeld, als vaak nou, ik wist wat ik speel met de drummer of ik pak de bassist op. Maar in dit geval is het wel een overhaler. Ja, zeker. Maar hij is natuurlijk solist. Dus mocht hij ergens zijn eigen pad kiezen, dan als wij maar vooral op die dirigent blijven werken. Maar hoe doe je in het orkest? Ja, natuurlijk, dirigent is de baas, daar let je hem altijd. Zit je met om je heen te zien of net? Wij? Ja? Nee. In het orkest? Nee. Nee, dat vreemd me wel zo, want ik short wel eens. En ik denk, ja, hoe zou dat gaan? Dan mag ik niet om jou een beetje mij. Nee, ook al heb je 8 maten niks te doen, 12 maten, je bent er gewoon constant bij. Ja, want maar een beetje mij, ik klep hem op dus. Ja, nee, vind ik bijzonder. Ja, ik ben geen muzikant. Ik hoor mij net inrekenen. Nee, maar kan je voorstellen... Daar ben ik presentator voor. Het is inspannend, maar het is ook ontspannend, echt waar. Ja. Mooi avontuur.
Dit is je mag al vaker met zeg maar, muzikanten als Adrie werken? Nee, dit is de eerste keer. Echt de eerste keer? Ja. Wow. We hebben vorig jaar wel met zangers gewerkt uit de omgeving van Beetse Zwaag. Dat was ook hartstikke leuk. Die deden dus echt La Traviata uit volle borst. Ja. En wat ik erbij moet vermelden is dat we een amateurorkest zijn. En mensen uit heel Friesland komen dus elke week naar Beetse Zwaag. Fantastisch. Hoe laat, waar, wat, we horen? Snijdermiddag om 4 uur in de ontmoetingskerk van Beetse Zwaag. Het zien we de borskip, jou net onbekend. En volwassenen €15 en bij een €10 leuk, hè? Dat wordt nog meer. Ja. Succes. Dankjewel. Mooi. Net stenen, maar erheen. Oh ja, maar is nog een Poster. Ja. Goed, En, in de kleuren van het bloesje van Adrie. Nou, het wordt nog meer. Oh, het cirkeltje is rond. Ik geef het naar Alan Frew. Do you have another song for us? I do, yes. What's the title? This one's called Luciane Maria. Wat hij uitstemt is live in Noorderwien, Alan Frew. Thought it'd be so easy, put them down and live in life again. That's what I was told, that I'd never be the same again. So I said thanks for helping. Well, she said thanks for coming. Said I'll never be the same again, because you're never alone. You'll never ever be alone. Lucy and Maria, you were more than just a friend to me. You've given me hope, my love, maybe more than you might ever see. So I said thanks for helping. Well, she said thanks for coming. She said I'll never be the same again, because you're never alone. You'll never ever be alone. So I said thanks for helping. Well, she said thanks for coming. She said I'll never be the same again, because you're never alone. You'll never ever be alone. Never ever be alone. You'll never ever be alone. Never ever be alone. Alan Frew, praat aan met Bruno Rummelen, maar ik zag niet eens klasje verder daar je zit. En die had heel vaak Jon, mijn singer-songwriters, crew-sessies, dat soort zaken. Door apps me trouwens. Sarah Smit komt ook weer naar Nederland aan, naar Friesland. Dan komt ze hier weer en dat is bij Jimme. Is fantastisch, hè? Schitterend. Ja, echt, dat is zo mooi. Dit is wel muziek dat die leidt. Ik vind dit geweldig mooi. Echt, ja. Hele mooie melodie, geweldige zanger. Super. Maar ja, dat is Gerrit, ik word daar vertrouwd, hè? Gerrit Poorting. Hij heeft nog leuke projecten. Want Sarah Smit komt uit Canada weer naar Friesland. Wat gaat ze bij hem doen? Ze gaat opnemen.
Heel leuk project, maar een beetje EDM en een beetje pop. Dus dat vonden ze een hele mooie uitdaging, want de kerst Anke de Vries ook. Ja. Anke en Liewe zijn al een dik jaar hier bezig met zo'n soort project. In maart ben ze klaar, dus dan yes van hun. Ja, appen. Ja, en dat vond Sarah zo mooi. Dus ze komt 10 dagen van Canada naar hier. En we gaan natuurlijk, ze komt 22 maart bij die. En we gaan 24 januari een eigen week vrij. Dan hebben we onze eerste live sessie bij. En dat is een vernieuwde formule. We beginnen dus een live registratie met. Je zag wel geloerd als beeld van de artiesten. En een mooi interview van tevoren. Dus we zijn lekker bezig. Hou vol. Heerlijk. En we zijn oerse wies met die Willem. En we zijn wie is met die? Hartstikke ja, daar hoor op. We komen straks nog even te spreken. Bruno, we hebben van het Nijsleven een gesprek om die prachtige inklapbare gitaar. Die mag dan nu toch kost schroeven trouwens. Maar inklapbaar klinkt wat spectaculairder. Hey, du hast een tos. Wat zit erin, jongen? Ja, nou een heel soort. Ik dacht, ik net maar lucht komen. Dat, dit is een luchtig programma, hè? Ja, maar dat leer ik ook hoor. Ik denk, als het weten was wat ik erin heb, dan hel ik er eens even uit. Of dan let maar eens zelf maar even grabbelen. Nee, de meest doet waan. Oh ja. Okay. Hij heeft een prachtig mooie nieuwe reisdoos. En dat is de onleiding even om Bruno hier te vreemden. Want hij is van doel om 4 of 5 of 6 maanden voor te gaan. Hoe de verrood. Hij had zijn speerpunt alleen uitlijn. Je komt vertel hem, wat had je? Holy. Nou, een handdoek, dat maar duidelijk weer. Een petje. Wat is dit? Ja, bleren, hè? Misschien krijg ik bleren. Was het om rennen dus? Nou, sure, ik heb van die hele mooie boots. Ja. En die heb ik net zo lang. Dus ik weet net hoe het komt. Je mag niet rennen, maar wanneer is voort? Ja, ik ga Manjevoort. Wow! Ja, en waar zit de eerste heen? Ik ga naar... ik ga via Moskou naar Bangkok. Ik vind dat volstrekt logisch klinken. Wat zit hier nou in? Tandenborstel. Oh, een inpakte tandenborstel. Ja, nou, sure, er zijn 2 dingen. Ja. Sure, dit is een tandenborstel. Jeetje. Maar dat is een hele elektrische. Ja. En die oor is van hout. Ja, nee, van hout ik nog. Goed. Ik weet eigenlijk net wat ik mooi neem, maat. Dat is een internationaal rijbewijs, want ooit mag je net rijden in Thailand. Oh. En dat was dan autorieden. Ja, en motorrijden. Vietnam, Thailand, Laos, Cambodja en nog Ierland. Oh, geweldig. Ja, Ierland, fantastisch, jongens. Wat is dit nou? Ja, dat is een drinkbeker. Een waterfles, wat je bij water maar zuiver kennen. Dus dan ken ik het gewoon, het is daar heel vies, kind. Daar wist hartstikke ziek van. Maar als ik het jetter erin druk, dan bloed ik zoen. En een kompas, je had je van alles. Wat is dit, klompjes? Oh, geef nou, jongen. Ja, sure. Ik denk, als je nou een keer een speciale meisje in komt, bijvoorbeeld als ik er toevallig in kom. Dat komt net. Maar dan jou ik daar aan klompen. Ja, jongen, ik kom ervoor. Dit komt de woorden net uit, jong. Nee, dit is een souvenir voor als ik een keer een speciale meisje in kom. Ik denk, ik kijk wat mooi aan. Of als ik hier echt heel erg dankbaar ben, die het me uit de goot redden heeft. Of je weet het net. Wordt het een muziekreis? Wordt het ik ga een dreig hier gewoon even een bijkom-hier-reis? Wordt het ik stier lang op mijn listje reis? Ja, notabene van de week is Appie nog in het ziekenhuis beland. Die ziet hier per week en ik nog mooi gedoe. Maar dus er zijn wat zware dingen gebeurd. Ja. Maar nee, dit hier ik al 2 jaar op mijn lijstje staan. Ik wil op reis. Ik denk, uitstudeerd, ik heb een huis gekocht en maar goed, ik maak toch maar op reis. Maar ik neem de gitaar mee, ik ga een vestjes uitschreeuwen en na je vestjes schreeuwen onderwijs. Ik heb een preamp mee en dan kan ik het in hoge kwaliteit. En dan hoop ik dat er iemand is die zegt, nou Bruno, ik master het even en we zetten het op Spotify. En dan krijg je een soort van reislag in de digitale mediawereld eigenlijk, online. Dus, dat is een beetje het idee. Een soort van, ik heb een hoe ik het neemt. Er heeft een log en er heeft een vlog en er heeft ik een... Mlog. Muzieklog. Ja, precies. Ja, dat gaat gebeuren. Ja. We praten straks nog even verder. Ik kom straks weer bij om. Ik ga naar Alan Frew. Doctors planning to play on the beautiful Scottish Islands. Yeah. I don't want to talk about the Brexit, but I hope the borders will be open in August because I planned with my wife to go to Scotland again next year, but I don't know if we're going to make it. Well, I hope so. People's vote, hopefully. Yeah. Maybe you can stay here. Yeah. Just ensure. Okay, play. Yeah, okay. I'm going to do, this next song's a JJ Kill song. Always welcome. Call Me The Breeze, it's called. But I'd like to plug the other gigs I'm playing at the weekend as well in Utrecht and Sunday night, and it's in Pothouse and Amsterdam and Monday night at the Waterhole. Okay, yeah. That sounds good. JJ Kale!
Well, they call me the breeze, 'cause I keep blowing down the road. They call me the breeze, I keep blowing down the road. I ain't got me nobody, well I don't carry me no load. Ain't no change in the weather, there ain't no changes on me. There ain't no change in the weather, ain't no changes on me. I ain't hiding from nobody, well nobody's hiding from me. That's the way it's gonna be. Got a green light, so babe, well I gotta keep moving on. I got that green light, so babe, and I gotta keep moving on. Might go out to California, or go down to Georgia, I don't know. But they call me the breeze, 'cause I keep blowing down the road. Well, now they call me the breeze, I keep blowing down the road. I ain't got me nobody, I don't carry me no load. Mr. Breeze. Thank you very much. Thank you, Alan Frew. Plays JJ Kell. See you next time. Ik ga nog even naar Gerrit. Waar speelt hij? Hij speelt jong in Arem, in de gekroonde leeuw, Willem. De gekroonde leeuw. Ja. The crowned lion, I told you. En morgen in Joure, Tibarra, Tibarra, de Ierse pub. Irish pub. Ja, zo is dat. Dat is snun en inderdaad, dat is het boet mij omgang op zich. Maar dat is snel hier al wat regeld in het Pothuis in Utrecht. En man die sluit er al in de Waterhole in Amsterdam. We praten straks nog even verder netbreak, want de bestuurder gek vrijwillig voor het programmeren bij het Loodscafé Vlieland. Er komen leuke dingen te doen. Gerrit, tot straks. We beginnen eerst naar het Nice. Met Renault wordt deze winter een magisch avontuur. Want als je nu de wintercheck doet, krijg je tot wel 70% korting op meer dan 100 winterse uitjes. Zo vaak als je wilt. En je maakt kans op een compleet verzorgd verblijf in Village Nature Paris bij Disneyland Parijs. Klaar voor een beetje magie? Maak dan nu een afspraak voor de wintercheck. Bekijk de voorwaarden op Renault.nl. Met Even Weg naar de mooiste bestemmingen in Europa. Super voordelige busreizen. Kijk voor al onze bus-, vlieg-, fiets- en singlereizen op effenweg.nl. Wij zijn even weg! Snijn in Bureau de Vries. Wij stien wij sjuggen in de richting hoe Ilse fietste. Fleur van der Bij gie op ziek naar de man die het haar zuske deeriet. Die ene gebeurtenis. Wat had dat nou voor impact gewoon op mijn leven? Maar hoe is het nou voor hem best? En schreeuwde er een boek hoor. Volgens mij binnen wij beiden op een zeker moment in ons leven op de vluchtslijn. Snijn al voeren in Bureau de Vries. Op stedentrip naar Praag? Effenweg.nl. Wij zijn even weg! Trekpleister heeft altijd meer voordeel voor jou. Voor verzorging van top tot teen, nu op alle Andrelon haarverzorging, styling en bad en douche 2+2 gratis. Trekpleister, altijd meer drogist voor jou, ook op trekpleister.nl. Omroep Friesland. Oostemt op dij.
Als het nog een liedje jaloer ik het gaan op deze vrede Mickey mij Noorderwien Live. Maar nou eerst het nieuws uit de provincie met Dieter Sijers. De politie had van de morgen weer onderzoek dien op het hiem van de man die juster om het leven kwam in Nijwanne. Het hiem onder Schotenlandse waaiers aansletten met stekken met zwart plastic. De man kwam juster om het leven nadat de politie inschakelen wie omdat de man hem zelfs te kwaad woe. Doet de politie hem helpen woe, riet er met de auto op haar in. De politie scared door op de auto waarna het iets in een moorden botste en in de brand vleeg. De man uit Nijwanne wie net meer te redden. Het is nog net bekend wat hem nou correct het leven kosten had. Daar wordt nog onderzoek naar dien. Rijkswaterstaat begint uit met het bergen van de containers. Iets begint dit hier van de MSC Zoe in de Noordzee-Voerlen. De berging gebeurt Boppeskielge en in de Eemsgeul bij Greenslaan. Er moeten maar in Noord 270 containers burgen worden. De operatie wordt nog gedacht man. Maar Erwin de Feiten van Rijkswaterstaat is blij dat ze nou beginnen kunnen. We gaan er voorlopig even vanuit dat we eindelijk een paar slagen kunnen maken. En iedereen is er ook heel blij mee. Dus ook alle surveyschepen, alle onderzoeksschepen om de bodem in kaart te brengen zijn weer uitgerukt. Er zijn schepen aanwezig om, als het bij de berging zo mocht zijn, dat er spullen in het water komen, dat die meteen kunnen worden opgeveegd. Dus ja, alles staat paraat. Het paviljoen in Park Vijversburg in Tietjerk is geselecteerd voor de Europese architectuurprijs. De Mies van der Rohe Award is dat. Die werd om de 2 jaar uitreikt. Het paviljoen is kiezen uit een totaal van haast 400 nominaties uit 38 landen. Jonken Vijversburg stiet ook het Muziek Sacrum in Arnhem op de shortlist van 5 gadingmakkers. Het paviljoen in Tietjerk bestaat uit 3 glazen gevels en volgt de bestaande lijnen van het park. Mid februari wordt bekend dat het de architectuurprijs echt wint. Het Noord-Nederlands Orkest speelt de komende weken op basiskwaal in Ljouwert. Ze vieren het stik Carnaval der Dieren op van band van 4 en 5 uur. En dat had als doel om die band leegdrompelig in de kunde te brengen met de instrumenten en met klassieke muziek, zei Gedrude Kokke van het NNO. Ja, zeker. Dat moet ook voor kinderen. Want klassieke muziek is al bijzonder genoeg voor de kinderen. Hè? Eigenlijk dus helemaal niet moeilijk. Nee, helemaal niet moeilijk. Klassieke muziek is ook niet moeilijk. Het is geschikt voor iedereen. Dan het waar. Van de middag is het meest droog, maar geregeld zin. Het is 4 of 5 graden. Vannacht dan vriest het tussen de 1 en de 4 graden. In het weekend krijgen we soort zinnen en nachts matige ontlichte frost. Man die ekke soort zinnen en nachts vriest het licht. Ja, en toen fietsten we achter de gids van Kras de Hoek op. Wat je dan ziet, echt, alsof de tijd daar stilgestaan heeft. Er valt nog zoveel te ontdekken. Kijk voor jouw volgende reis op kras.nl. Ontdek Thailand met nu tot €100 voordeel. Bekijk ons aanbod op kras.nl. Hey, zet hem op hè. Vandaag en morgen, overmorgen, volgende week. Ach, zet hem altijd op hè. Die multivocale bril van iLove voor een vaste lage prijs van €99. Inclusief glazen en oogmeting. iLove met 165 verkooppunten dichter in de buurt dan u denkt. Zet hem op hè. Trekpleister heeft altijd meer voordeel voor jou. Voor verzorging van top tot teen, nu op alle Andrelon haarverzorging, styling en bad en douche 2+2 gratis. Trekpleister, altijd meer drogist voor jou, ook op trekpleister.nl. Multivocale bril, €99. Inclusief glazen en oogmeting. iLove, zet hem op hè. Met Renault wordt deze winter een magisch avontuur. Want als je nu de wintercheck doet, krijg je tot wel 70% korting op meer dan 100 winterse uitjes. Zo vaak als je wilt. En je maakt kans op een compleet verzorgd verblijf in Village Natuur Paris bij Disneyland Parijs. Klaar voor een beetje magie? Maak dan nu een afspraak voor de wintercheck. Bekijk de voorwaarden op Renault.nl. En welkom bij het, wat is het, liedje Jaloer, het laatste in ieder geval van Noorderwien Live, muzikale dwarsplein van Friesland, dat een heel soort mensen het laatste Jaloer nog even deel komen. Ik ga nog even naar Bruno, die zit te praten met Ellen Vroeg hier. Hey, du hast Ierland, du must naar Scotland, man. Yeah, I was. He has to go to Scotland, isn't it? Yeah, I think they'd love him in Scotland, yeah. Okay. Do you think you're home in June? May, June? June, some of the time. I'll be in Italy as well, but I'll be in Scotland part of the time, yeah. Maybe I can come over when I'm in Ireland. Definitely. Okay. If I'm not there, you've got the keys for a flat, you know. well, we have to talk. Business, Bruno, business. Goed. Ik ga naar de volgende act. En dat is toch wel een bijzonder verhaal, want ik kreeg een hele tijd verliezen. Ik denk,
Nou, begin vorig jaar een volgende mail. Loons, deze wij van het Skruwfrik. Jouw aandacht, meneer de Vries. En dat ze de sap beginnen, dan ben ik bepakt. Even, wij binnen met z'n treien, Joet met z'n fjouwen en mij nog volle meer ben je erbij. Een zeldskip dat de oer de 200, 300 hier zit, Van der Wal. Zo'n jongen hier. 200 en zo'n, haast 300. Ja, wij doen het best. En je moet bij mij optreden. Ik zei, kom maar. Ja, we zijn hier van de oudste orkestjes, denk ik, in Friesland. Ja. Hij die, als we nog ouder zijn, jaren we graag. Ja. Dus we doen al een paar jaar hier. En nou ja, je bent wel op leeftijd, maar het wil net zitten dat je ophouden moet. En je mailen nog. En ik mail op het leven. En dan schreeuw ik toneelstukken, hoor. Dat jij er alle bij. Wat wil je onleiding om mij te mailen? Dat dacht niet. Wij willen wel eens even wat verder dan... Wij willen met name eens een keer snellen dat bekende Nederlandse nummers, waaronder dus Brabant van Guus Meeuwis, ik wil in Friesland thuis jaren, maar dan net maar die tekst van Guus Meeuwis. Dus had ik daar een passende oren tekst op schreeuwen. Net letterlijk vertalen dan, want dat mag je net aan. Uw eigen tekst zeker opzet van Friesland. Maar dan moest ik een blazersorkest bij dus. Nou, het korps van Heerenveen is meer dan 40 man. Dat waren wat volle hier. Toen heb ik Buster Balek in Akkerum benaderen. En het lieke hun ik wel wat. Dus uw laatste straks, uw strijdernummer, dat we dan met Buster Balek uit Akkerum. En dat is, iedereen kent het Brabant, maar dan heet het in Fries. Friesland in Tel. Fantastisch. De stem, dames en heren, is van Albert van der Wal. Stel je hem de band voor. Nou, daar aan de boetenkant op accordeon daar zit Ienske de Heij. Op het scootjebad Benne, Jerk? Ja, dat is heel... En ik mag haar net interviewen, want daar gaat ze een hegel aan. Nee, maar goeiedag zit er maar wel. Ja, goeiedag, leuk om te binnen. Ja. Dan zit je de oud kapper van Heerenveen. Dat is Pierre Wilde. Een scootjedochter, een kapper. Daar zit je achter mij een oud bankmedewerker, achter de drums. It's all about money. Otto en ikzelf. Ik ben vroeger begrafenisondernemer. Ja, jongen, maar ja... Goeie business. Nu krijg je het net van een ander, maar het is woord. Ja. Nou, ik zei... Allemaal mijn pensioen. Ja. Nou, bij de blazers kom ik straks nog even mooi om erbij binnen. Hoe heet je man? Want men je Noorden, men je Notes, Monday Notes. Ik weet het paardbuurster. Het maakt het dus al per niks uit, want wij repeteren altijd maar niet de medisch. En dan moet je namen hebben. Nou ja, eens kennen jongens wonen we net. Peer en de jongens wonen we net en om mij maar net iets te praten. Maar ja, maar nou tropbrekker dankzij Noorderwind. Wat dan? Goed, dat... Mooi namen ha. Je wordt het gewoon man die nood. Mooi nou. Altijd leer. Haast 300 hier. Ik vind het geweldig dat je er binnen. Straks het laatst ik nog met de blazers erbij. Eén ding nou. Wij willen graag 2 nummers en dat is we doen het wel in vrije, maar 1 nummer in elk geval brengen als een eerbetoon aan Kobus van de Wico's. Ah, dat vind ik mooi. En een van zijn nummers die net elke week spelen wordt, want het Boetis bankje kan wel hebben hoor. Maar dat is nummer Tuskenvliet en Zwarte Haan. Ja. En dat willen wij in elk geval dadelijk maar beginnen. Het studio is van hem. Goed, ze precies hier, dames en heren. Ik weet het nog steeds net. Het had iets met Menje te krijgen, maar live in de win! Wij beiden nog zijn jong. Hij in de lucht, een lurkje, dat stil en aardig zong. Wij zitten stil te harken, door wie staat dicht bij mij. Daar zonder we zijn smoel. Ik hoor zo'n soort van die, wat ik kon doen. Ik denk dat joh, ik tijd we komen. Op de dik, dat Tuskenvliet en Zwarte Haan. De CD van Hiesteren, van Boete de Lammen. Wat stil geniesje, plus toe daar al bij mij stil. En al jaren, dus is het net weer witte. Van die eerste tijd, daarbij naar huis gaan. Maar ik zal die zondagavond niet weer vergeten. Op de dik, dat Tuskenvliet en Zwarte Haan. We schaden hier een letter, wij winnen. Doe al trouwt, binnen wij Sanno en dan bij de zee die omheen werken lauw.
De jongerein bij ons Karlien, ze had het ik altijd wist. Maar ik kwam door dat beeld van de egen. Jongens, jonge jaren, die ben er. Als ik kan doen, dat denk, dan sjoch ik hij weer kom. Op het dik, dat tussen vliegt, een zwarte haan. De CD van Easteren, van boeterblammen. Wat stil genietskind, liefst ook stak, dat bij mij steen. Dus alweer, dus is het net meer wit. Van die eerste toet, bij night, mijn hoest again. Maar ik zie zonder gave meer weg vergeten. Op de dik, dat tussen vliegt en zwarte haar. Wij binnen worden, de tijd had de jaren na. Zo zocht ik nou in mijn thuis, die werk, die kreeg jong van. Ik leerde je met jongen, met uit het lied opnieuw. Wat in tijd jongens, jongen, dat is voorbij. Als ik moet doen, dan zocht ik bij wat komt. Op de dik, dat tussen vliegt, een zwarte haan. De CD van Easteren, van boeterbloemen. Als elk nietskind, vleugst door daar, doe bij mij steen. Dit alweer, dus is het net meer wit. Maar ik hoop ik werd bij die, ik kan wel om. Maar ik zie ook de zonnegave neer werd vergeten. Op de dik, dat tussen vliegt, een zwarte haan. Op de dik, dat tussen vliegt, een zwarte haan. Hallo, dank je. Je kent alle dat die in een vestje, waarom fluister ik je naam? Jurlien alles kreunt erom met een man in Griekenland. En let het erop bij die Nijman, de Frieske, de Nederlandse tekst. Nou, wij dachten, ik dat vestje ken wel een Frieske tekst hebben. Die heb ik skreun en die willen we nou ik van je brengen. En dan jet het, ik zocht die steen. Dat is heel bedoeld. Die dagen doet zijn vreemd met leren, vervleiningsskillen van de tuin. Die gehilde zat dit blij dat verliezen, dat zal van mij nog sneer verdwijnen. Waarom is zo doe van mij doen? Stingen dicht bij dat feesten, hier het zinneloos. Die werden zelfs zullen meer vergeten, maar altijd bij skreun in de tien. Maar altijd
dagen waren mannen. Doe en ik zou blijven. Maar het zet zich meer vergeten. Voor al die blijskeren in de kroeg. Dicht bij dat feesten in het zingen. Die werden zet zullen weer vergeten, maar al die blijskreun in de tuin. Die dagen doe dat warm aan, Doe en ik zou leven. Die werden zet zullen weer vergeten. Voor al die blijskreun in de tuin. Voor al die blijskreun in de tuin. En dan zijn we nou aan uw blazersta. Daar waait de muziek voor. Dat gaat goed. Mijn tekst zelfs. Wij woonden toen dat nummer toch een Friese tekst mee aan. En dan kan je oorgaan en dat gewoon vertalen. Maar dat was net de bedoeling. We hadden er een eigen passende Friese tekst op maken. En we hebben het even nog uitziekelen en uitzien, maar het is nog nooit eerder bad dat dit nummer broekt was. De Fries, zo weet maar krijg. Dat willen wij familie Meidenblazers, Justerbalk uit Akrum, als laatste familie naar voren brengen. Ben je hem vier blazers? Beginnen wij maar. Je moet zich overeen. Het is koud, wordt wat frooster. En het rijdt nu net meer. Het rijdt niet, het is kwart. Het nieuwsblad komt hier. De meisken in haar eigen in de kroeg. Het plezier. Ik ren naar het hotel. Na een dag weer van huis. Dan denk ik, als ik mijn poes zit, daar zit die foto van thuis. Alleen het breng ik naar het warp in de rest. Het gevoel net te missen, wat alleen het dat bed. Want de meisken ja sliepen, de brood jouw tardel. Dan denk ik om Friesland, maar dat is geen tel. Ik mis hier het eigene van uw dorp, het café. Daar worden de meisken nog vaak seks zo bij. Maar ik mis de willen om te praten, vaak net wies. Maar wij binnen en blijven in uw head al dit vries. De warmte in mijn bed, die viel ik mij daar. Uw Friesland is plek voor mij en voor mij. Alleen het kreeg ik door het warp in de rest. Dat gevoel net te missen, waarom het dat bed. Maar de meisken ja sliepen, de brood jouw kardel. En dan denk ik om Friesland, maar dat is geen tel.
Björn Baarlijk, uiteraard een tegentak voor je komst. Dat je hem deze heren en hier dame bijstehen moet. Dank u wel, tot de volgende keer. Nou man, een beetje tevreden zo? Ja, best tevreden, ja. Jij is best hier in ieder geval. Ik vreeg het toch even, mooi zo net? Het weer wel gezellig. Ja. Drummer, bedankt. Albert, kom je hem weer eens een keer? Altijd. Ja. Wij nemen wel even weer een mailtje. We mailen maar even. Ja, we mailen wel even weer. We komen vast weer. Dat doen wij iets speciaals. Deal. Applaus, dames en heren. En we zijn er nog net. Ik ga eerst even naar Bruno. Nog even een kwart menu voort. Einddatum. Is dit ook al vast? Of? Nee. Dus dat list een beetje hier. Er zijn zelfs twee dingen die de meesten nog mooi stemmen kennen wat dat betreft. Okay. Zo ja, ze kennen. Want ik kwam erachter deze week dat je mooie Thailand wel in. Ja. Maar dan moet je ik bewijzen kennen dat je uiterlijk binnen 30 dagen er weer uitgaan. Okay. En dat ticket heb ik nog net. Dus als je een goed idee hebt, dan ben ik heel benieuwd. En in juni, dan heb ik in ieder geval optreden staan op 21 juni. Dus daarvoor moet ik weer omwijzen. Ja. Maar het luidt er nog even aan hoeveel optredens er nog bij komen ervoor. Maar anders ben ik uiterlijk de 20ste, ben ik weer om. We'll meet again. Kom maar weer. We horen het in de gaten op internet. Gerrit Poort, even kwart. Ellen Froe on tour. Maar doe dus weer geprogrammeerd van het Loodscafé. Je bent heel actief in de muziek. Nou ja, sterker nog, ik werk in het Loodscafé. Ja, nou. Op maandags en thesis. En Dom Pimkinheim. Ja, ik begon er als programmeur gewoon bandjes en goede artiesten zoals Bruno en Sietse Heimer daarheen te hellen. Maar nou is het eigenlijk sfeer dat we elke man die live muziek hebben. En inderdaad, Ellen Froe en Bruno, Sietse de West. Maar eigenlijk alles wat je in de show gaan hebt, wat enigszins kwaliteit heeft, het er ik spelen. En bij deze wil ik iedereen vragen die belangstelling heeft om een keer op Vlieland te spelen op een Manditune. We hebben een prachtig hotelkamer, 4 man lekker hap eten. En natuurlijk een liedje gage van in de plak. Je hebt een prachtig jongen bij mij in het café. Ik sta zelf achter de bar. Ja. Dus neem contact op bij mij. Ik ben prima te vinden op Facebook of zo. En ons 0650621844. Liedjes reclame, mooi dag. Ja, en ons mailt me maar even. Goed, Loodscafé op Menu, lekker te spelen. Ik ga op cursus, gitaar spelen. Simon Fuik, Francesco, waar is Francesco? Ga alvast staan. Ik moet even regisseren, ja, zo werkt het. Simon Fuik, wie vliegen weekend en we zullen verhandelen even waan. En die is behept mij het Frunskipsvirus, waar net zoek zou ze willen. Vliegen hier in Haas weer een Frunskipsdij, maar er komt een soort Frunskipstournee. 22 januari, Lederzeil, Snits, wordt de Iepeningsjongen. Daarna gaat het hele land terug. En Simon zei, wij willen een Frunskipslied hebben. Dat gaat Francesco doen. Een Friese Italiaan of een Italiaanse Fries. Ja, maar je hebt nu alles alweer verteld, man. Ja. Het is helemaal geweldig. Ja, maar Vorige week opgeroepen. Ja. Francesco is eruit gekomen. Nou, we gaan dinsdag los met die tour. Verhalen en live muziek. Vanuit de vriendschap. Vanuit de tenen, zei ik vorige week. Ja, ga Francesco zo meteen horen. Dat komt overal vandaan. Wie heb je meegenomen? Ik heb ook Aram even meegenomen. Ik zei, kom even mee, Aram. Aram is een Armeense jongen. Woont hier sinds 11 jaar. 11 jaar geleden hier naartoe gekomen. Gaat dinsdagavond zijn verhaal vertellen. Heel bijzonder levensverhaal. Wat 11 jaar geleden hem naar Nederland bracht. Nou ja, vraag me misschien maar heel even snel. Ja, maar 11 jaar. Wat een periode. Ja, zeker. Het is alsof het gisteren was. Het is zo gevlogen, die jaren. Alsof ik hier al mijn hele leven hier woon. Je gaat daar het hele verhaal doen. Even bij jou in het kort. Ik hoef jou niet te kennen om te bedenken dat het is vast soms heel goed gegaan en soms heel niet goed. Ja, zeker. Het is ups en downs en dan leer je mee om te gaan. Dan, kijk, ik was hier als 14-jarige jochie die hier maar binnenkwam en moest leren omgaan met die nieuwe omgeving, maar ook taal, alles was nieuw voor mij. Was het moeilijk om vriendschappen aan te gaan? Nee, ik ben heel sociaal wat dat betreft. Dus het is heel makkelijk aan mijn taalbarrière natuurlijk. Maar, waar kwam je terecht als eerst? Ik kwam in een Terapel, aanmeldcentrum. Daar komt iedere vreemdeling daar komt die aan om zich aan te melden als vreemdeling. En dan word je ook echt geregistreerd. En daarna loopt de procedure. Nog steeds weet ik niet of ik in Nederland mag blijven of niet. Oh, je zit daar nog steeds? Ja, nog steeds. In Sneek. Ik woon nu wel in Sneek. En in die 11 jaar tijd 9 keer verhuisd. Oh. Maar de moed inhouden dat het wel goed komt. En vechten daartegen. Dus in Sneek ga je het verhaal doen? Even over hem. Hè. Ik heb hem een week geleden leren kennen. Dankzij die avond van de vriendschap die eraan komt. Dit is het bewijs dat je als weldoener hier door het leven kan gaan. Deze jongen is in Armenië geboren. Is 14 als hier komt. Is alleen maar bezig met de levens van andere mensen. Helpen. Oud, jong, alleen. Dat is wat hem hier nu door het leven heen sleurt. Hij heeft niet alleen vriendschap gekregen, maar hij geeft het voortdurend. En daar gaat hij ook over vertellen. Dat is echt zo gaaf. Snits,
Dankjewel. Ik ga naar de man die zich opjong had, Francesco. We praten een andere keer wel even, Francesco. Wil jij het vriendschapslied voor ons zingen? Ja. Hoe heet het? Sorry. Ik moet even nadenken. Stella Cadente. Live in Noorderwin. Vedo una stella cadente forse una vita si spegne lontano, un amore che muore nasce mistero, Dio mi sta via accanto. Notte, buio immenso stellato, il silenzio, un sospiro donna, tu mi stavi accanto. Stringimi, stammi tu accanto. Stringimi, stammi tu accanto. Stringimi, stammi tu accanto. Il calore del tuo corpo, il calore del tuo seno, non è quello che sentivo da innocente stretta madre, tu nel cielo scomparsa via. Stavi sempre accanto, timida mai vadente, da sera quante storie, quella piazzetta chiesa, quei ragazzi le sere insieme, liberi felici, quell'albero, quel fiore, quel profumo, tant'amore, la tua mano in quel sguardo mi toccava il cuore, ricorda ancora l'albero, quell'albero d'amore. Eravamo un po' innocenti, delle anime viventi, mi guardavi a stento, forse timida invadente. Albero in fiore, ti rivedo, mi scotilla il cuore. Rammento il mio primo amore, albero in fiore, ti rivedo, mi scuote il cuore,
soli, quel prato in fiore, quel cielo blu. Poi rivede ancora quel velo bianco macchiato accanto sopra quel fiore blu. Poi rivede ancora tuo viso strano, le tue parole, mi ha preso il cuore, quel velo bianco macchiato accanto sopra quel fiore blu. Vedo una stella cadente, forse una vita si spegne lontano, un amore che muoio, nasce mistero Dio, che mi stavi accanto. Notte, buio immenso stellato, il silenzio, un sospiro donna, tu mi stavi accanto.